De laatste nacht alweer. Het is een skoflien dat Omroep Friesland collega Wiebo Grimius en ik te geren. Want hier te filosoferen, wat zo mooi was, dat we eens een keer een mooi lang praatprogramma bedenken konden op een hele mooie locatie. Wiebo zei, we gaan een hele mooie studio en wat als we die op het Waddel zetten. Gouden idee. Dan heb je er mensen bij, Staatsbosbeheer, die helpen u een plak te vinden en te faciliteren hier op Vlieland. Omroep Friesland mensen niet mooi helpen om het plan verder uit te dokteren. En nu zitten we aan de start van de laatste nacht. Het viel een beetje al haast als oorski nemen, maar dat sentiment wil ik eigenlijk helemaal niet hebben, want ik wil eigenlijk gewoon nog een hele mooie nacht hebben. Jan Bensiman had de camera weer op schouder, Timo zit weer achter de schakelknoppen, Martin had zorgen dat alles hier draait en Gerard van der Veer had, als het goed is, mijn volgende gast, klaarzet om hierheen te komen. Een zekere mevrouw De Vries. Hoi! Hey, hoi. Ja. Goh, het heeft een mooi plak, man. Goed hè? Ja, geweldig. Het is toch net al Johan, hé? Wat zei? Het is toch net al Johan, is zo'n mooi. prachtig plak. Ja, vind ik. Oh, die is echt Hoi, uniek. mag ik Hey, tutten? Ja, zeker. Hoi. Ah. Nou. Leuk dat ze best. Ja, Janne ik zelf Witske. ook. Ja hè? Ja. Mooi. Ik De vind enige vrouw bij wat de voornamen meer zou dan de achternamen. Ja, hè? Ja. Ja toch? Ja, ik ben wel een echte De Vries. Ja, Nee, is ik weet er dat wel eens niet. iemand die daar mevrouw De Vries neemt dan? Nee. Nee, dat kan ik me haast net voorstellen. Nee. Kom binnen. Ja. Moest je speeldel zetten? Ja, want ik kan wel boeten, hè? Nou ja, dat mag je ook bepalen. Ik zet even... Maar het is nou heel mooi, want het wie... Het is, ja, de loft is helemaal iepen ja, prachtig, want het weer de hele dag neer en gries en grauw. Ja. Dus ik dacht, het wordt een zwiere loft, een zwiere nacht, hoe brengen we daar wat lichtheid in? Ja, maar het Maar loopt is helemaal prachtig, iepen. hè? Ja. Ah, dit is gewoon schitterend. Ja. Ja. Dus we gaan naar boeten. Ja. Ja? Ik pak even een... Toen was de best gewoon alles. Dat vind ik een heel goed idee. Ja, nee, maar, die heb ik heel vaak Ja? op Nijland binnen. Ja, ja. Ja, ik vind het heerlijk in de bergen, ik. Ja. We kunnen het wat opbrengen, maar die dingen. Is het wat op best? Ja. Ja? Van de moon, heel betiet. Mooi Jack Bottleneck. Ja. Die prachtig, een prachtige zinsopkomst van de moor. Ja. En toen werd ik al in het water, dat is leeg. Ja. En toen hebben we hier een skofje om te warmen. Ja. Oh, heerlijk man. Maar ik keer wat aan. Maar ik is toch ook op leer te voeten? Ja, moest dat hebben? Nou ja, of nee, maar ja. Maar dit is... Het is schitterend. Ik vind die kleur niks zo mooi, hè? Ja. Op een of andere manier is leegwater ook mooier dan heegwater of zo. Ja. Want als je zulke mooie structuren hier in de groen. Ja. Het ben je in Bergen. Maar wel mooi. Ja, maar dit vind ik mooi. Ja, hè? Ja. Komt ze vaak op het water of net? Nou, net vaker nog. Maar ik ben een Pivinggelien bij Oeralwest. Ja. Nou ja, dat is natuurlijk prachtig. Ja. En, maar ik vind het elke keer als ik weer een komst op Vlieland, maar ik ben met langzame boord gaan. Ja. Bewust? Ja. Ja? En dan vertraagt ik alles. Ja. Dus dan gaat, ik weet maar zoveel dingen, je wordt nog gewoon gang in mijn kop. En Ja. dan je op een boord en dan... Dus eigenlijk is het een studie voor. Ja, ik word die het haar. Ja, ik word echt die het haar, want Oké. ik vind het zo uniek. Ja. Ja. Waar beleeft dat nou zo? Nee. Dus, Ja, dat is toch jaren? Ja. Dat is naar de voelsjaren. Nee, dat wie mijn gevoel ik toen wij hier aankwamen. En de eerste keer dat dat ding is Joost. En ik zeg, ja, jeetje, dit is echt wel heel bijzonder. Ja. Ja. Ja, mooi betocht, ja. Ja. Maar het is wel de laatste. Dus als het ook voortgeeft, dan moet wij er ook bij. Ja, maar ik zoek gewoon trok in. Ja?
net ophouden. Nee, echt Maar niet. jij of zonder Nee, ja, die? nee, dat maar weer maar doen. Maar er zijn zo volle mensen. Ja. Ja, en je hebt het zo mooi betocht. Ja, hè? Ja, ik vind het echt uniek. Ja. Nou, dan heb je nou een vervolg gewoon aan draaien. Ja, nee, dat was echt wel. Maar nou, je hoort ga ik eerst wel even op, hè? Ja. Ja, dat is de koekoek, hè? Ja, dat is die. Ja. Bij ons is altijd als die koekoek erop, dan krijg je er Rijn. Is dat zo? Ja. Nee, dat is flauwekul. Ja, wat is zult er niks dan toch net zo uit? Wij hebben dus achter de hoes een koekoek. Ja, En die hebben we elke mooie simmerjoen. En dan gaat het echt net altijd draaien. oké. Broodje aap, mevrouw de Vries. Erg. Ik onmiddellijk ontmaskeren als natuurkenner. Ja, wist de natuurlijk ook net. Nee, maar ik ben wel heel graag boeten en Ja. ik had het van huis uit wel mooi gekregen. Ja, Altijd de vogels en wat was het eerst, welke soort en Ja. planten. En, ja, maar En ik weet nou er wist net ik- genoeg van je. Nee. Nee. Nee, maar ik vind het wel heel mooi om er meer van te weten. We hadden van de week dan het een echte natuurkenner gewoon volgens mij. Er zijn al je meisjes. Ja. En ik ben dat zelf ook, die het heel mooi vinden en zo. Ja. En ik wil een paar dingetjes weten, maar ik het best leuk vond dat er iemand tussen zit die het echt Ja. wist van nou dit is dit en dit is dat weer zo. Maar Ja. die hebben we nog net ongetroffen. Nee. Maar dat bestel ik dat net. was de Spiersma, hè? Ja. Nou, ik vond Ja, maar Nienke Reeks door de Fiskers, hè? Dat Ja. vond ik wel, Dat is een heel ja. mooie scène, hè? Zo, Ja. ja. Just die jongen in de weg, die visjes. Ja, ja. Oh, mooi, ja. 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 Nee, dat is weer een prachtig beeld natuurlijk. Ja. Ja. Maar wat is het nou droog? Hè? Toen weer dit helemaal vol water, toch? Als het heegwetter is, en dat Ja. zoals er vannacht ook nog wel, dan zit het hier echt hier rond hè? Ja. Dan hou je hier echt een soort van zee onder voeten. Ja. Ja. Hey, maar kennen we een eindje die kant uit of net? Of wie dat, We kennen een ijsje die kant uit, is maar het ik net, denk iets van 50 meter, want daarna hebben we een zenderprobleem. Oké, nou dan. Nee, maar we kennen wel een ijsje. Ja, daar heeft het goede schoon om, man. Nee, maar wist je wat het leuke van schoon is? Ik ken dit. Precies. Dan smeer ik even dit ding, dit al. Dan kunnen we nog correct even, want het is zo'n mooie joen, hè? Ja. En misschien kunnen we het laatste hoekje zin ik nog mooi krijgen, Ja. als we de eerste in gaan. Ja. Daar heb ik altijd voor. Het is wel heel grappig. Ik dacht van tevoren, omdat het zo mooi weer. Ik denk, zijn we hier los? Ja. Ik denk, misschien kan ik wel Marjana Witske het water op, maar die zit vast op mijn hele nette squon komen en dat kan ik weer de holle zetten. En nou bestel degene die het voorbereid is en wat ik mijn squon vooruit lopen. Een beetje een omgekeerde wereld. Dat het verhaal van deze nacht wordt. Ja. Dan, Dat zou wel mooi zijn. ja, hè? Daar staat alles op de reis. Houdt de laatste zinnen? Ja. Ja. Het viel eigenlijk volle lekkerder, hè, dat bleef ervoor. Eigenlijk mist het ook nog wel. Maar is het morgen weer droog? Ja, het scoot iedere keer wat op. Het is, ik denk dat het, nou is het niet al genoeg, hè? Ik denk Ja. dat het dan een uur of 12, ja, ik denk dat het morgen, justermorgen om 6 uur wit zou droog als nou. Dus het is Ja. nou iets minder, morgen misschien iets minder, Ja. maar dan kun je weer worsten Ja, in wel overvallen. extra. En dan zien we daar de zinsopkomst, dat we geluk Ja. hebben. Ja, prachtig. Ja. Ja. Maar zien hoe dat hier omgong is van de jongen. Ja. Ongeveer op het moment dat je kamer gebeuren gaat. Dat is het Janowitske effect. hè? Is dat het Janowitske effect? Nou, dat succes aan de Marcel Nee. even blijven. Ja. Want dat soort effecten, Ja. die zijn wel mooi. Het zijn de man van het Steertejacht trouwens altijd wel. Want Wat? altijd dat ik mooi te zien ging. Ja? En wie het mooi waren. Ja? Echt zijn. Wie altijd weer de zinnen. En dat is het Janowitske effect. Ja, voelt zij wel. Ah. Ja, leuk. Ja. Ah, het is prachtig. Ik zie het vanmiddag nog dat denken. Ik denk, kunnen we een worden intelligente vergelijking vinden tussen het tij en het hele patroon van deze week en al die gesprekken en dat soort dingen. Maar ik wil er net goed op komen. Nee. Ik denk, misschien is het iets van in aannemende tijden. Ja. Dan denk je dat het keel wordt, maar uiteindelijk show je dan wel beter de structuren of zo. En kist. Ja. En shows uiteindelijk beter wat er om gaat. Maar dat is misschien wat ver gezocht. Maar Ja, ik vind hem wel mooi. ja, hè? Maar het is juist nooit de tekening, de slinken, Ja. dus juist de laag eronder. Ja. En dat vind ik wel mooi. En dat is Ja. in het echt Ixa. Ja. Als het minder, Ja. als het aanneemt, Ja. dan komt er wel wat van het licht. West, Ja. Ja. Dat er wel soort dingen duidelijker worden of zo. Ja.
Huh? Ja. Ja. En daarna speelt er weer van alles omheen. Ja. Nou, dat is wel mooi bedacht. Ja, nou? Nee, ja, ik vind het wel mooi. Ja. Nee, het Ik is wil hier zo. blijven. Ja. Zo, totdat de Ja. zin voort is. Het laatste zin, hè. Dat is altijd mooi, hè? Ja. We zien hoe die damper af voor de Prachtig, hè? stoot, Ja. Ja. Dan lijkt het wel als dit er een pleertje in de bron of zo. Ja. Zo komt het daar, Ja. daar doorheen. Die damper. Ja. Goh, niet machtig. Ja. Ik kan nog alleen maar steken. Als de rest van de jongen niks aan is, dan gaan we dit alvast in de pocket. Dit is toch al genoeg? Ja. Dit is alles. Ja. Zal ik die hier een kop koffie brengen? Ja, we kunnen hier nog wel even. Ja? Ik krijg even het laatste jacht. Was het koffie? Omdat die zinnen de wobbelen al, hè? Ja, neem maar erop. Dan blijven we daar een beetje Ja. correct in de zinnen. Ja. Hoe drinkt het? Mooi molken. Ja. Mag ik even helpen? Nee, komt wel goed. Voor het eerst in de hele week dat ik hier op de voet nog maar in. Ja, wel lekker, hè? Eigenlijk best wel lekker. Ja. Ik jij er dan wat. Alsjeblieft. Ja, lekker. Gaan we naar zinnen? Of is het gebeurd? Of ben we nou echt correct te les? Ik zit er wel gast achter. Zit die is daar in de vierpark. Gak, die vogels. Wat ben dat daarachter? Is dat het zien? Wat test je het? Ja. Zo in het berghein wezen zit je in een heel soort berghein. Oké. En pauwgozen, had ik me vertellen. Lepelaars ben je. Ja. Maar ik ken zo'n ontloed zo net. Nee. Ja. We hebben het al een keer. Kijk, maar die tuut. Ja, dat is Ze een weten spies wel. maar goed, hoor. Maar weten wat het is. Had hij dat nooit verteld. Kijk, maar dan eens een keer met mijn paard. Zit deze? Het is wel typisch aan stroom. Ja. Ja, prachtig. Ja, we kunnen prima de hele nacht gewoon stil worden in een Ja. hartje, hè? Geen enkel probleem. Als je het druk was.
Nou ja, maar bellen en regelen. En ik heb nog proberen een dood te rennen. Hoe dan? Ja, net bij ons die een kat in een jonge houtdo te pakken. Ja. En ik weet eigenlijk, ik zeg het en ik denk ik met die do pakken. En nou, ik probeer het, maar dat weet dus niet. Te laat? Ja, maar ik heb wel nog op een plak gebracht, werd er bij komen koer. Ja. Natuurlijk wel grappig. Ik had de dierenambulance bellen. Hebben we nog nooit die, want ik vond 6 seconden en ik stierde maar dat beest. Ja. En wat maken we nou? Ja, dat heet, we bellen de dierenambulance. Ja. Nou, maar nee, dat heeft al je net geholpen. Nee? Nee. Maar de dierenambulance nog wel west of net meer? Ja, maar toen waren wij al op Vlieland. Dus, Ja. dat, Wij gingen vroeger een keer als jonkje Ja. vliegen bij u en volgens mij met een K of zo, die vliegen het in Rutten. ja. En nou helemaal zo. Ja. En ik mijn vriendje helemaal over dat beest ontfermen. Ja. En naar de dierenarts uiteindelijk Ja. weer zo. En die dierenarts zei, oh, kansloos. En die zat een nek op. En we hadden 2 uur met het beest Ja. aan het prutsen. Nou, Ja. nou ja, goed. Maar dat weet ik wel werk, want ik stierde dus met die do in de hand en ik wou Ja. eigenlijk bellen. En dat weer de voorzitter van de Rier van Commissarissen van de Floriade. Ja. En ik wist wel weer hoe het ging, dat ging over de bezoldiging van de Ja. leden van de Rier van Commissarissen. Dus een heel een onderwerp van ik dacht. En ik steed mijn heel deerde jonge houtdo in de hand. Mhm. En dat wie even zo'n zulke verschillende Ja. vragen. Ja. Dat vond ik eigenlijk ook wel weer mooi. Ja, Ja. het is mooi om die 2 maar elkaar. Hè? Los van elkaar te horen en dat tegelijkertijd Ja. in de strengen te krijgen. Ja. Ja. Do eerst. Ja, het ging om de do. Dat vond ik wel. Ja, hè? Ja, Zou je echt. dus net zien van... Ja, ik eerst de weet do. niet Ik steed waarom. met die Ja. heel mijn houtdo. Ja. Weer wat bijzonder. Ja. Ja. Maar hij had het net doen hebben. Nee, dat krijgt je het. Dat is weer wel schande. Ja. Ik heb wel mijn best dingen. Weer de teleurstelling voor de dag. Ja. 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 Van de morgen weer de jacht echt zo prachtig. Gisteren daar hing die hele zwiere buien. Ja. En dan kwam daar, waar kwam dat hele lege zin in de jacht, kwam erop, zat de skin van onder en onder. Ja. En is echt zulke mooie gloren daar. Ja. Maar hier, nou ja, is hem ik weer. Van die- Ja. Als je die eerste foto's ziet laten van dat een schilderij, kunstwerk van Robert Zandvliet. Ja, ken ik. Ja, en dat hing het in het Fries Museum, maar dat had bij mij steeds op een Die kamer. hele grote, die Ja, greenige. en die maar hong dat- bij mij op een kamer in provincie. Daar heb ik jaren mocht ik, Ja? nee, mocht ik daar nog zien. Ja, Echt weer. Dus mijn Ja? tafel stond zo en daar weer die Robert Zandvliet. Ja. En dat is zo'n enorm Ja. krachtig Ja. beeld. Maar nou ja, hè, die zwiere bui die er hing het, Ja. en dan dat licht op dat strand. Nou, fantastisch. ik wie bij de... Ik weet dat op de dag van die opening weer, maar vooral op het moment ook vind het Fries Museum hier een keer. Ja. Toen zei ik hem, dat weer de Ja. eerste keer dat ik heb zeggen. Ja. Jeetje, Ja. wat een fantastisch Ja. ding. Maar die had zo op die kamer gewoon. Ja, en dan zitten de En meeste... waarom heb ik die nou in het museum dan? En, Ja, Maar zo'n hij foto- weer van het museum. Oké. Dus ik wist dat hij een keer weer om moest, maar nou ja, ik had er heel lang van genoten. En, Ja. Want toen wist je naar departeren. ja, Dus best toen op een heb ik gegeven moment moesten ze hem gewoon Ja, heb ik hem inleveren. inleveren. Dat Ja. is wel pijnlijk. Ja, vond ik echt. Ja, dat Ja. kan je je voorstellen. Ja, ik kijk het Saskia Bakters over. Dit is echt mijn topstick. Ja. Maar ik vond het zo mooi, want die meesten werd ik dan maar oerlaai vergaderen. Die zitten dan met de reg naar dat ding. Ja. En ik zie het altijd erachter te zien, Ja, achter dat hun. is boeiender als die mensen. Nou ja, maar dat joeg zo'n enorme Ja. kracht. Ja. Want het is zo'n mooi Ja. beeld. Maar dan maken die mensen de rollen een stuk lichter natuurlijk. Want dat is afelijk Ja, maar dat wisten ze net natuurlijk. dingen heen. Ja, maar wel heel mooi. Ja. Dat vond ik echt, ja, dat vond ik zo'n mooi ding. Maar Ja. was zo'n ding dat ze terugkomen op een kamer, maar een aardige kamer had. Ik ga nooit Ja. in de kamers jongen daar, maar dat is een behoorlijk ding geweest dus. Nou ja, dat voel ik nog wel wat daar. Maar hij kon wel heel mooi op die morren. Ja. Nou, en hier op de morren die ik daar heerks op steer, Mhm. daar hong dan 2 schilderijen van Althuis. Oh ja.
Maar die ben dan helemaal verstild. Ja. Maar dat griezen... En, Maar die passen toch helemaal net bij zijn Robert Zandvliet? Ja, ik vond juist wel. Ja? Omdat het allebei de landschappen binnen en van altijd wie zo verstild. Ja. Dus ik koer van de ene emoties in, maar de ene sfeer. Ja. Ook wat ik zei hier, Ja. nou dan ben je gewoon stil. Maar Maar dat is heel mooi als, Ja. als dat in één rondte huis, Ja. vind ik. Ja. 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 Maar je moet zich net te dicht bij elkaar houden, want dan valt de verstilling voort. Net als die kracht van dat oren ding, lijkt mij. Ja. Toch? Nou ja, ik vond dat cool. Ja, hè? Ja. Dan kost het combineren. Ja. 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 En soms moest de uiterste ik wel bij elkaar hebben. Ja. Lees ook wel dichter bij elkaar dan steeds. Ja, hè? Ja, denk ik wel. Maar het is ook wel lekker om van de ene keer weer in je oren keer weer in te Ja. kennen. Dat is net altijd bij elkaar haast. Ja. Ja. Maar dit, die Robert Zandvliet, dat is echt weer in deze kleuren, hè, dit groene Ja. en Ja. dat is gewoon helemaal zoals het is. Dus de eerste waar ze door Ja. daar binnen Hey, ja, is even Robert die- Zandvliet, ja? Ja. Ja, dat- we hebben ook even Ja, vind ik ook. op ziekje. Ja. Vind ik ook. Ja. Ja. Ja, mooi. Maar die is mooie lucht gaat je wel voort. Zeg Ja. ik je dat? Ja. Ja. Hast wat jongen van oude dagen hier? Maar heel tijd een peer oeren. Ja. Oeren. Nou, dat vind ik wel heel mooi. Ja, maar en ik moest slapen, want het is gewoon druk. En, Ja. maar ja, ik vind het wel prachtig. Ja, hè? Ja, ik vind de vorm heel mooi. Ja. En ook de rest. En ja, het is, ik vind gewoon, het is een natuurlijk gesprek. Hè? Het is net een heel betocht format of zo. Nee. En nee. dat vind ik het mooie. Ja. En het zijn mooie mensen natuurlijk, die gast. Ik vond Ja. ze Ja. echt alle keer heel boeiend en, Ja. en mooi Ja. eigenlijk. Ja. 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 Als ik dingen jongen even dacht van, oh my good gracious me, ik hoop net dat ik dat van de keer eens krijg. Nee, Nee? nee, zou ik er net Oké. niet doen. Nee. Dus hoef nergens bang voor te wezen. Nee, nee. Ik ben heel ontspannen heen gegaan. Ik dacht van wat een mooie belevenis Ja. en wat een mooie jong krijg ik. En Ja. zo. Ja. En ik ben hier, naar mijn zin. Ja. Dat is het. Dus eigenlijk al alles al. Ja. Ja. Er gebeurt ook een heel soort in zijn nacht. Ik gewoon in sfeer en dan, als het schiemerig wordt, dan wordt het prachtig. Ja. En op een gegeven moment denk je, hé, we zitten hier echt in het zwart. Dat is prachtig. Ja. En dan ergens om een uur of 4 staat dan Jos een keer in de boet en dan denk je dat eerst, hé, hij is een beetje blauw zo. Ja. Ja. Dat is zo'n mooi patroon nu eigenlijk. Ja. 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 Nacht ben ik volle mooier dan dagen. Ja. En dat beleeft de nacht niet meer. Ik lees altijd slapen, hè? Ja, jammer hè? Ja. Dus dat is ik wel. Was er nooit eens een keer een nachtwekker of... Ja, wij gaan er nooit uit. Nee? Nee. Nee, ik probeer altijd wel weer Ja? te slapen. Ja. Ja. Derde wist ik wel mooi. Want ik weet net, misschien val ik eens wel in slaap, ja? Ja, dat ken. Misschien val ik wel in slaap. Ja. Ken ik. Ja. Zat wel. Ja. Ja, misschien vallen we beide van in slaap. Dan gaan we echt slow televisie maken. Het was liever de mensen. Ja. Maar er is net iemand die dan Nee. naakt zoals wekker was even een Nee. ijzerste keuring is. Zo. Nee, want dan ben ik helemaal wekker en Ja? dan wordt het niks meer. Nee, hè? Nee. Ja. Nee. Ik hier van de week steeds ook sliepen, want ik kwam heel vaak hierbij en dan ben je gewoon Ja. nog zo vol in de holle. Ja. Dan moest ik eerst zeggen, ja, dan is het net meer nacht, maar eerst een ijsje rennen. Dat is Ja. wel heel lekker om Ja. even Ja, dat is weer. wat dingen kwijt te rijden of zo. Ja. Nee, maar de holla rint soms zo oer. En nou ja, nachts gaat hij bij mij toch op de een of andere manier leeg. Dan wordt het Ja. stil. Ja. En als ik dan weer begint erin, dan begint het voordat ik werd Ja, hè? te draaien. Ja. Dan, dan winst hij op in plaats van Ja, dat het ja, erin rent. ja, Ja? ja, Oké. ja. En kun je zo goed wekker lezen als het te druk bent? Of kun je het heel makkelijk aan de kant en ik sliep? Nee. Nee? Nee, dan lees ik wel wekker. Ja, hè? Ja. En is dat ook lekker? Dat het de lekkere oertjes binnen om dingen op te lossen? Of is dat alleen maar irritant? Nee, het is soms behoorlijk irritant, omdat dan is gewoon aan het miauwen. Ja. En dingen wist even net hoe nadenken was. Die was gewoon even kwijt, het met even ophouden. Ja. Want dan wist hoe daar je al heel tijd Ja. mee aan de gang. En dan gaat het nachts ik nog terug. Dat wil ik net. En dus dat vind ik echt lastig. Wat was Dus, dat?
nou, toch wel proberen om te ontspannen en te vertragen. Hè? Ja. Ja. Maar dat lukt soms helemaal net natuurlijk. Nee, Nee. maar dan is het kansloos. Hè? Dan Ja. lees ik gewoon... Ja. Ja, dat moet je ook lezen. Maar ja. Ik vind ik altijd wel de mooie momenten om dingen op te lossen. Op een of andere manier, omdat je dan, dat het zwart om je heen is, dat je minder aanleiding hebt, dat is volgens mij een lepelaar. Ja. Want daar heb je minder aanleiding en dan kun je beter in de analyse komen of zo. Dus dat je de hele dag over iets nadenken en je krijgt Ja. op een of andere manier kun je dat nog net en dan naks dan Dan valt het te plakken. ja, dan kun je er Ja. een lijntje loeken of Ja. zo. En dan Ja. denk je, oh, maar hier begint het en Ja. hier eindigt het of zo. Ja. En dat is de nacht bij mij altijd wel louter in het voor. Ja. Ja. Nee, het heb ik wel over dat een keer van die inval, dan een keer weet ik het. Dan Ja. lost het op, dan weet ik er net mee aan de gang, maar het is er in een keer. Denk ik, Ja? ja, Die wekst net dat- op, maar die komen spontaan. Ja, Ja? dat ken ik in de auto of zit ik gewoon wat. Ja. Ik ken in de auto gewoon heel goed draag ik net wezen en er wel wezen. Hè? Dus Ja, dan ja. is je op de automatische Ja. piloot Ja. en dan in één keer kinderzaag klopt het op en denk ik, ja, Ja. maar dat is het. Ja. En dat moet het worden. Of, ja. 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 Dat heb ik wel. En dan ben ik meestal in belly altijd in de auto, maar dan kom je nooit tot zo'n moment. Nee. Nee, ik vind het heerlijk als het dan stil is op muziek om je heen. En, ja. Maar de oplossingen komen vanzelf. Ja, die komen echt vanzelf. Ja, hè? Je bent er niet een keer. Ja. Krijg of ik dan even een oor om tanken of zo. Maar het is gewoon, dan is er niet een keer. Ja. Ja. Dan is het wel lekker om in Almere te werken. Dan zit je vaak in de auto en dan komen ze mooi zo binnen. Ja. Ja. Dan wordt het leven een stuk makkelijker als door in Friesland hier is. Nee, dat is ook wel zo. De Oudstwan is net verkeerd. Nee. Nee, dit is echt Nee. weer. Ja. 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 En altijd alleenig Ja. in de auto. Ja. Ja. Ja, dat vind ik echt. Eigen muziek op of radio aan. Ja, op een hinderhuis zit ik altijd naar het Nijs te luisteren. Hè. Ja. Ik begin trouw mee over op Friesland. Ja. Of is dat? Dat wie ik. En dan op een bepaald moment ging ik ook naar Radio 1 en Ja. BNR, omdat Marijke Roskamp, die heb ik altijd, ja. hè. Dus BNR zit ik te volgen. Dus die Omroep Friesland is eigenlijk meer een soort van het plastic gevoel dat even. Ja, nee, dan weet ik het wel. Dan weet ik, oh, ik ben weer bij, oh ja. Ja, ja. weer. En, Ja, ja. en dan ga ik weer verder. Ja. En dan jongens ik weer omgaan, dan heb ik al hier playlists van Spotify en dan Ja, ging ik gewoon mijn eigen muziek. Ja. Eerst even bellen en dan ging ik eigen muziek. Ja. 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 En wat is dat? Of verschilt dat per Ja, dag? dat verschilt per dag. En ik moet even, ja, ik ken nou een hele flauwe. Jij weet country favorites on the road, hek nou. Echt hele flauwe muziek. Dat is echt on the road again, hè? Ja. Maar dan ga je nodig soms om. Ja, om gewoon dom door die polder te rieden. En, Ja, dat is saai dan- polder. ja, Ja. en wel heel flauw. Maar dat maakt verschillende sferen. En, nou, maar dat vind ik mooi. Ja. Ja, En als je zin had in domme country, dan is het klassiek of dan is het dance of dan is ja het blues. nee, klassiek. Maar ik heb een enorme list van Henk. Ja. Maar dat is al die 60 jaren, hè? Ja, op een of andere manier verbaasd me En dat dat net, nee. Dus daar leer ik nou ook weer wat van. Ja. Ik denk, want dat heb ik al hier toch een beetje mist. Ja. Een beetje bij me voorbij komt. Dus dat neem ik nou ook mee. Al die oude singer-songwriters, Ja, zeg maar die ellendige Bob Dylan op ja, skating. ja, Dat echt weer. Ja. is helemaal net leuk. Nee. Nee. Ja, ja, soms. Maar we hebben wel zo onderwijs en vakantie. Ik, oh Henk, nou even leuke wat muziek. anders. Ja, maar dat is ook wel heel leuk. Ja, Ja. Maar dat is, Ja. die draait altijd Bob Dylan? Of, en ja dat soort vooral mannen? Dylan. Ja, Ja, hè? die is heel erg Ja. into Dylan. Dat is En, heiligschennis om te zeggen ja, dat nee, ik dat Dylan ken ik net echt. leuk vind. En dat ik het net ken, dat bepaalde noemers dit ken, Nee. dat is erg. Want dan ken ik wel de covers ervan. Ja. Maar hij zei, ja, dat is een Dylan. Dus ik, nee. Ja. Nee. Ja. Nou, Dan Yes, One More Cup of Coffee van Frazee Ford. Ja. Dan denk ik, oh wat mooi. En dan zou je gewoon denken, oh dat is Dylan. Ja. daar is hij weer. Ja, precies. Ja. Maar, het Ja. is Maar dat is wat het typisch wel- Dylan volgens mij. Dat een heel soort mensen die Ja. covers mooier vinden Ja. dan zijn eigen dingen. Ja. Ja. Ja, Ja. Het is een beetje vloeken in de kerk, maar ik Ja, vind ik Dylan word- echt helemaal net leuk Nee, eigenlijk. ik net. Nee, hè? Ja, Oh, ik snap de compositie wel. Oh. Dat vind ik mooi. Maar Maar ik vind het wel wat depressief, werk ik ervan. Gezeiksnor. Ja. Ja. Dat ik. Ja. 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 Ik krijg nu alle hele leuke. Dit is niet goed wat we nou zeggen. De laatste kijkers hebben we nou verspeeld. Nou, Henk is een kouwerking tussen. Ja. Dat weet ik wel zeker. Je zit zo vloekend. Look nou een Ja. fles wien hier en die wil je nooit meer Dit komt zien. niet meer goed. Nee. Ja, Nou, wel leuk. nou, dan zou je maar dat mijn schuld is, ja? Ja. Oké. Ja. Ja. Ja.
Zullen we naar binnen? Ja, we gaan naar binnen. Ja. Oh, ik maak mijn schoon uitveren. Ja. Zie ik je Robert Zandvliet maar even op. Ja. Sta ik hier mijn voeten te vegen? Dat slaat ook helemaal nergens op natuurlijk. Ik moet even je voeten een beetje schermen, ja? Ja. Ja, ik was hier eigenlijk een beetje in. Ja, als je achter daar zit een stofzuiger, dus Oh, dan wist je wat oké. staan is. Ja. Jack Bottleneck had vannacht ik 2 rijken stofzuiger. Ja. Hey, hebben we hier trouwens ook stroom? Ja. Ja, van die iPad? Ja. Ja, ik ken ook nog wel even wat, maar Ja, maar ik heb wel zo'n dingje daarvoor. ja. Waar hing het, dat ding mooier, bij in het provinciehuis of in het Fries Museum? Tussen de banners. Ja. Maar daar hier ik wel wat meer rond te hakken in, Ja. vind ik. Hij maakt, Oh, dit wordt het heel lang voordat ik hier verbinding krijg. Is het zo? Ja. Mag ik maar gewoon even googlen of zo? Want dat was dan Ja, want ik ben hem aan het googlen en hij had je GPRS. Bij mij tenminste. Oh ja, ik snap het. Want daar was natuurlijk net mijn Nee. omroep-account Nee. voor internet. Dan pakken we mijn iPad even. Oké. Of we zitten maar die brexit ik, hè? Dan weet ik, krijg ik even nooit zien. Is dat nice hoe je hoort? Nou ja, maar die krijg ik nog net te vast in de laatste polls. Ja. Maar die heb ik zien om jouw zoon toen weer 51% voor Remain en 49% voor Leave. Oeh! Ja, ja, maar dat wie om jouw zoon. En wanneer sluit de boel? Ben dat exit polls of ben dat... Ja, dit ben exit polls. Ik volgens mij hem al horen. Dus, maar omdat ik je verbinding heb, kijk even net zien hoe het echt is nou. Ja. Ja. En 51 Remain? Ja, en 49 Leave. Blikstenders. Ja, het is heel spannend. Ja. Ja. Dat ik net toch. Nee. Nee. Ja, ik hier wel toch te spannend worden zo, maar dit is wel heel erg op de procenten. Ik ga Ja. mijn iPad pakken. Ja. Dan kan ik het zien. Ik kreeg al een commentaar van mijn collega's. Goed wat betinken kon. Om maar die oude iPad van mij in beeld zetten te geven. Want die Ja, is maar ik heb een hele orde. helemaal- Volgens mij had ik scoren in een glas en zo. Is dat? Tja, bij mij is dit een stikken. Ja. Maar hij werkt het. Ach ja, nou ja. Het ziet er niet uit. Laat het maar door. Maar je kan er wel geen afstand van nemen, hè? Nee. Dat was eerst de Brexit. Nou ja, dat hoeft niet. Ja, maar ik zie... Oh, hier is weer een... nou komt er wel wat binnen. We zijn 46 minuten geleden. Oh, nee, bij mij komt gewoon echt... Dit wordt het 10. Ja, zie je daar maar even. Want ik had Zal ik dit is even- de nieuwe app, maar dat is niet... ik weet niet wat Maar die- ik ben weer bezig met... ik doe weer alles takkelijk. Maar Zandvliet, hè? Ja. Dus ik eerst even op zoek, ja. Zal ik eens verbinding maken met uw internet op die iPad? Ja. Sorry, dit echt heel traag. Ja. Ja, zie je er al. Ach. Ja. Dit is, hè? Ja.
Ja, hij is echt, ik vind hem echt fantastisch. Ja. Dat... Ja. Dat is juist in eigen nek. Ja. Ja, dat vind ik ook zo geweldig. En waarom? Want dat vreeg ik me Ja. heel vaak al bij dat soort dingen. Waarom? Maar je er helemaal net? Want het is... Waar wat zo mooi is. Ja, het binnen kleuren natuurlijk. En Ja. Maar ik vind die golf, hè, die beweging die hierin zit. Ja, En het licht, ja, dat kies je dan niet goed zien. Maar als je het echt ziet, dan valt het licht hier erop. En Ja. die enorme driegende, Ja. dat donkere blauwe, Ja. die bui die eruit komt. Maar Ja. overal weer licht, hè. Ja. Dus, maar het is zo, en het is maar zo een enorme vaart Ja. erop. ik eerlijk zijn, is dit wel de enigste die ik van hem ken. Wat had hij Dus wist je al een soort van hem? Nou ja, hier is hij nog meer zandvlieten. Je zit wel maar dit wie wel de eerste in de periode dat die Sabagong, Ja. die horizontale... Dat is een Dat werkt. Dit wie een soort catering. periode aan Ja. stil was dat er... Ja, Oké. ja, en dit wie de eerste daarvan. Tenminste, dat van Saskia Bak. Ja. Ja. Nou, Oh, ja. maar dit is al veel minder krachtig als, Ja. Als die. Ja. vind ik. Goh, dus daar had je in als jij mocht. Ja. Vanaf het begin, als dat schiest? Als deputaire? Ja, want ik mocht zelf kunstuitzieken die ik op mijn kamer had. Als het zo iets zou zijn. Ja, dus dat is wel geweldig. Ja. Dus ik ben met Saskia Bak naar Ja. het depot van het Fries Museum gegaan. Ja. En dan doe je een heel soort in depot, omdat het museum... Dat is het moest, oude museum nog natuurlijk. ja. Nou, ik dacht, dit is gewoon geweldig. Ja, geen twijfel. Dit Nee. moest, en dat wist het van tevoren of zeg je het toen ik voor het eerst? Ja, Ja. dat wist ik zeker. Ik denk, nou, dat mag Ja. gebeuren. Ja. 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 En Wat grappig is dat. Want ik hier Ja. dus echt toen, ik zei hem voor het eerst in het museum, met wie ik echt de allereerste die ik maakte. Ja. dacht ik, oh, ja, ja. En de rest interesseerde me eigenlijk niks meer. Nee. Die woek, ja. ja, beleven of Ja. zo. Ja. Ja. Maar ik heb dat heel vaak trouwens in het museum, dat er dan één ding is. Ja. En dan is het clear. Dan Ja. hekt dat Ja. sjoen, of dat is het dan. En dan is de rest even te vol, of dan is het al genoeg. Ja. Nou, dat is met deze... Was het Ja. nou voor die oren? Ja, maar dan moest er eigenlijk weer een keer voor weer opkomen. Ja, En ik ja, dan echt... Nou, Ja. maar dit knalt er zo uit. Ja. Maar dat vind ik, dat Ja. dat is een beetje hetzelfde als, ik had het ook wel eens, dat je maar 4 ideeën komen, of 3 ideeën. Ja. En nee, dat is eigenlijk meer een wijze les. Soms had je aan een oor iets voorlezen willen, maar je hem net kiezen laten uit 3 of uit 4 ideeën. Of net 3 of 4 dingen snel laten. Want dan ga je mensen een soort inschalen. En zeggen van, Ja. oh die vind ik mooi. En dan is de rest of goed. En de rest is dan niet meer interessant of zo. Ja. En eigenlijk is dat doodzonde. Ja. Want mensen, Ja. dus kijk, ik zit even een goed voorbeeld te zien. Ik heb net vinden, maar daar ben ik wel waarschijnlijk eens in horen. Want ik dacht van, goh, Ja. als je mensen meerdere dingen zien laten, hij is Ja. altijd een neiging om 1 uur te zitten. Ja. En, Ja. en daarmee door je oren te kwaad, of Ja. de oren dingen Ja. te kwaad. Ja. Ja. Dat is natuurlijk wel wat steeds nog gebeurt. Als er al pitching is, hè, met opdrachten. En er zit een jury zit dat te beoordelen. En Ja. hij heeft 4 op een dag. Ja. Ja, en dan is er maar 1 terug. Wil ze in die oren Ja. kunnen hele goede dingen Ja. zitten, hè? Ja. Maar die leest gewoon lezen. Nou, ik En- vind het een beetje frisser worden. Ja. Ik vind dat daar Dus hier door een die, reeks, ja, ik doe me even tegen, daar hier Ja. een reeks dat ik hoor. Ja. Size ontwerpen voor het oude huis het Tjerkhof. Ja. En ja, eentje wat u keert en de rest alsof dat net Ja, wie net is het? interessant meer is dan. Of Ja. zo. Maar dat zijn natuurlijk op zichzelf misschien Ja. hele mooie ontwerpen. Ja, Die dan in de prullenbak verdwijnen. ja. Ja. Ja, dat is ook zo. Was er meer koffie? Ja, ik wil nog wel een bakje. En was er iets oors? Ik bedoel Wat, een een beetje- koek of een Nee. appel Nee. of een stuk bollen. Het kan allemaal. Nee. God, dan is de koelkast wel vol hier, hè. De Ja, Bob dat- Optimist. ik had het idee dat er geen maar de week voller werd in plaats van leven. Ja. Ja. Maar ik denk ik wel eens, want zoals dan mijn kunst, de kies gewoon zo volle Sjen, hè? Als ik voorkeur van een kleurke, Nee. dan doen we de zwart. Ja. Ja? Ja. Ik weet niet waarom. Maar... Ja, dat is goed. Maar de kies zo vol Sjen en ik heb zelf wel eens, ik zou eigenlijk maar een heel iets beetje tak kennen. Ja? Ja, nou, zo'n Zandvliet, hè? Ja? En het hek maar muziek ik wel. Er binnen een paar dingen die vind ik zo mooi. Ja? En eigenlijk
vind die zo mooi dat ik mijn hele leven kind wel met haar. Echt zo? Ja. Verhoor Dat ik denk dat ik. nog net in? Nee, die bleef er gewoon altijd bij. Ja. En dat heeft maar bepaalde gedichten. Ja. De mindere peerregels, die zijn zo mooi. Dan is het voor mij hek al haast genoeg. Hoor. Ja. Ja. En had dan net ik vind het altijd een verrijking. Had ik ook mijn 44ste dan nog weer maar naar je muziek of naar Ja, je natuurlijk. liederen. Ik denk van, oh wow, Maar dat is het zo. nog erbij Dat is het krijgen, zo. zo. Nee, dat is het natuurlijk. Hè. Nee. Dat is zo. Ja. Ja. Maar ik had me dat gevoel van die nooit realiseerd volgens mij. Dat Johan P. misschien ook wel Er gedaan zijn gaat. meer dingen die zijn zo mooi. En Ja, dan maar die kiest blijven elke wel. keer Ja, maar die blijven luistert toch er weer naar en dan Ja. yes, weer wat anders. Ja. En dat is net vaak, hè, want dan... Ja. Maar maar de echte mooie jongens, Ja. die blijven wel. Ja. Nou, of dat nou muziek of boeken is. Ja. Ik vind het altijd mijn boeken had ik dat ik heel boord. Als ik dan een mooi boek lezen ha. Als ik van de bibliotheek een mooi boek lezen ha, dan kijk ik hem daarna wel eens. Wat ik wel in de boekenkast in ha. Ja. En dan, want dan kijk ik als ik in de sjen. Ja. En dan ga je die herinnering weer. En dat had ik mijn muziek ook. Het feit dat je weet dat een bepaalde artiest bestaat. Ja. En weet dat je die altijd waardeert had. Nou ja, ik kom hem dan soms heel lang naar de jaren. Maar dan Nee. toch zit er ergens nog wel in die systeem of Ja. zo. Als dat dus een soort schilderij en ik hing je nog net. Ja, we hebben wel, vind ik, wel mooie kunst. Ja. Een heel mooi ding van Harman Atma. Dat is Ja. echt... Is het zien? Ja? of net? nee, daar heb ik net een foto van gemaakt. Oké. Maar het is ook een horizontaal Ja. werk. Maar echt Ja. mooi, echt mooi vind ik. Ja. En van Koos van de Sloot, maar dat is een vriend van u, Oh ja. die maar de aaien, hè? Ja? Nee, die ken ik niet. Ken- Ik weet wat koos is, Nee, ik zeg iets Koos. waar je aan Zet even op ziekje. Oké. Nou heb ik volgens mij verbinding, hè? Wat goed is, als nou verbinding. Want dan draait er wel heel lang trot trouwens. Ik heb toch even naar die van Dij, hè? Ja, dat is goed, joh. Volgens mij heeft die... Koos. Zo, ja, deze. Zo, dit ben die aaiwerken van hem. Nee, die ken ik echt niet. Nee? Nee. Nou, hier hebben... Ik zal even zien dat die van mij, die zit er vast wel bij. Nee, dit is Koos. Ja. Deze heb ik. Die. Ja? En nog een paar. Het is een soort Mondriaan, maar dan maar. Oh, wauw. Is het net mooi? Ja, die vind ik echt heel mooi. En die hing er bij hem thuis. Ja. Wauw. Lucky you. Ja, hè? Ja, dat vind ik echt heel mooi. Ja. Ja. En daar heeft er volgens mij oud hout verbroekt. Ja? Wat we bij Nieke Rikst, Jukema, Ja? uit een oud skorken komt volgens mij. Ja. Dat is een beetje Friesland niet lied. Ja, dat is het. Dat Dat is het. Alles heeft verbonden met elkaar, hè? Ja. Nou ja, mooi. Maar de Koos heb ik en ik heb nog wel hele mooie maskers van Hanneke Roelofsen. Ja? Dat zijn maskers die uit het behang waar komen. Ja? Ja, die ben ik apart. Maar die ding van mij nog steeds bezig om die brexit eruit te Maar halen, hè? ik had toch, wacht even, hè. Mooi even, want ik had Ja. toch een verbinding, jongen, maar uw dinges. Ja. Stellingen. Ja, dat is goed verbinding gaan maken. Ja. Nou ja, ook dat maar min. Deze letter is deze. Die twee, deze heb ik. En hoe is dat? Die hingen bij, dit is bij mij thuis gefotografeerd. Ja? Dat hele ouderwetse behang. Ja, mooi. Dit is Whispering Wallpaper. En daar komt in iets van die hele expressieve Oké. koppen uit achter het behang waaien. Hoe moet ik mij dat voorstellen? Is dat... Dit is van Siede. Ja. En dat is hut maken. ja? En ja, dit is een komen eruit, hè?
Dus dan lezen echt die holm. Ja. Het is echt 3D. Ja, het is echt 3D. Ja, hè? Ja. Dat is toch hartstikke brekbaar, ik of net? Ja, maar ik Ja, heb ze echt al. Nou. Wel 15 jaar of zo. Ja? Ja, dan Denk is ik. het in de Nee, schouders 10 als jaar. je 10 nog jaar. en dan, Nee, en ik ging ze echt van die ene speaker wel op Ja? oren. Ja, maar ze bleef prachtig. Ja. Ja, ik kan me niet voorstellen dat dat wel iets zo moois is. Ja, Mooie dochter aan een wand. ja. Ja. Ja, ze zeggen ook wel wat gubers, hè, maar die... Ik wil correct hè? zeggen, hoe langer, Dus- hoe langer hij Het is maar wel, hoe zus er nou? Ja. Ja. En dat is ik zo'n, die hoorde ik. Ja. Dat is ik zo'n voorbeeld van, elke keer dat we naar yoga show bij die Ja, deze is wat blieder. Ja. Nou, is dat Maar- blied? Ik Nou, weet net dat het blied is. maar die, Want je ken ik zeggen van deze, die is bezig om wurg te worden. Ja. En deze is krijgwurgd, want die had een soort van eindschot al kregen, nog net? Of ben ik nou te fatalistisch? Ja, dat wist fatalistisch. Ja? Ja? Dat zeg ik er nooit naar. Oké. Dus voor mij ben het echt hele expressieve beelden die het gewoon... die het wel uitrazen Ja, willen. ja. Oh ja. En, Ja. Nou. Dus ja, ik vind ze mooi. Ja. Wel kwetsbaar. Ja. En, Ja, ik kan me ook voorstellen dat je soms even net naar je wordt of zo. Dat het van die beelden binnen die dan... Nou ja, ik had daar soms echt geen zin in. nee. Maar op sommige dagen. Dat ik Nee. denk van, nee, maar het ging het wel altijd in een kamer. Ja, nou dat heb ik... Nee? Nee. Nee, deze jaren gewoon heel erg bij mij. Ja. En ze binnen er en soms just er weer even echt naar. Ja. Ja. Maar ik voel ja, het weer wel En- bijzonder. Maar ik heb er een stukje tekst bij, Ja? schreeuwen van die Hanneke, volgens mij. Ik weet het niet meer. Hier. Tja, Dit is dit al heb geschreven? ik geschreven voor, Oké. voor haar. Maar het is wel van heel skoft Lee, hè? Ja? En die maskers die stonden voor mij voor ik ging een oren fase in mijn leven in en, Ja. en toen kwam ik ik roen door de Nijstad. Ik ging naar een oren baan volgens mij, wat wie het? Ja, weet ik niet. Ja. Wanneer wie het ongeveer? Nee, dit weer. Oh, nou weet ik het wel weer. Ja. Dat ik was deputaire. Ik ging voorbij bij. Ja. Over nieuwe fases gesproken. Ja, nee, dat wie het echt. Ja. En ik ging bij de gemeente Ljouwert, het waai, wat daar werk ik doe. Dat is de directeur van... Ja. Ja. En ik mocht kunstwerk uitzieken. Ja. En ik roen door de Nijstad. En toen kwam bij de Roos van Tudor. En toen Ja. zeg ik die maskers. Ja. En ik dacht, dit ben ze. Ja. Die jouw oren precies wat ik nou viel. Ik maak Ja, ik mag het met niet Ruud. razen. Ik maak Ruud. het vooral. Ja, ja, Ik maak. Ja, die jaren echt bij die oergang Ja. van mij. Ja. Dus dat wie het. Ja. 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 Naar Ja. voren. Ja, Ja. dat wie het. Daar binnen ze van. Fijn en sterk tegelijk. Ja. Ja. Maar dat is wel mooi, dat keuskind. Samen Tjutting hè? Hast je het leren matten of nou, dan ben je een beetje zo opgegroeid denk ik, of Ja, net? ja, ik heb wel wat muziek mooi gekregen. En, Ja. Ja. En ik altijd mooi sleep naar musea en... Ja, zeker hè. ja, hè? En dat Ja. vindt als band dan ik wel prima? Of zelfs leuk? Of kan dat net? Nou, soms, vaak ik net, maar ik ken mijn broers, hè, ik ben de middelste. Ja. Dus er wie altijd wel een van u is dan in een contramine, dus dan En dat kost ook mooi daar komen we profiteren. wel. Ja, dus ik zie er altijd mooi tussen. Ja, ja maar wel leuk. We hebben wel hele mooie reizen maken als band en het door Europa, dus dat is wel prachtig. Dan krijg je Ja. van alles mooi. Hè? Ja. Ja, ik had het wel geweldig voor. Ja. En altijd uitkwamen in Italië. Toch? Ja. Dat is dan een Italiaan. Ja, we gaan altijd naar- Nee, dat is een Italiaan, maar ik zoek een Italië... Hoe, ga je daar een woord voor? Ja, Een francofiel, maar dan van Italië. Wat ben je dan?
Italofiel, hè? Italofiel, dat vind ik dom. Ja, dat is een dom woord, vind ik net mooi. Maar ik hou wel heel wat van Italië. Ja, hè? Van de taal ik zelfs. Oh, van Italië. Ja, en van Italië, maar ook van de taal. Spreekt je Italiaans? Ja, net goed, hè? Nee. Ik zou het vol beter leren willen, maar dat komt er net van. Nee. Maar wij gaan altijd maar... doet wij lieten we altijd onderwijs, doen we altijd Sicilië. Maar daar ben we nooit gaan. Dus we gaan elke keer weer. Nou, weet je, we dit hier. Nou, Sicilië. En altijd weer ergens jou eens heen. Ja, we blijven altijd heen. Ja, ja, dus we kwamen er nooit. Nee. Ik let er zelf natuurlijk wel die. Maar maar we hebben vrienden, wat eigenlijk een soort familie worden is in Italië. Vlakbij Verona, in Lietswerke. Ja. En toen waren wij nog Lietse band en ben we daar een keer strand. We kwamen midden in de nacht om hier een hele zwiere tongerbui onderwijs houden en de camping weer dicht. En nou ja, dan gaan we op een sportveld staan en wie in Lietswerke. En nou, daar hebben wij staan te kamperen. Ja. Toen kwamen er oorma's een boer voorbij op een trekker. En Huid die wil kaarten had voor de opera. Hè? Dus Huid is een grote opera-fan. Dus die wil onderwijs gaan naar Verona en die is Australische band. Wij zitten daar alleen nog bij een tent op een sportveld. Ja. En die boer die zegt, is toch door die band daar, no? Ja. Zonder ouders. Ja. En dat is een vriendschap geworden. Ja. Van al 40 jaar. Dus we zijn echt opgegroeid met die familie, boerenfamilie daar in Lietswerke. Ja. De Girelli's, hè. En de volgende generaties, iedereen is met elkaar verbonden. En dat is zo prachtig. Ja. Dus bij trouwerijen of mijn jidjes. Dat show je me altijd. Ja. Ja? Ja. U is met me zo'n periode verliefd verstonden, maar vlak daarvoor hij zei ik nog weer bij West en ja, dat leeft heel wat met elkaar mooi. Wat mooi. Ja. Familie die geen familie is. Ja, dus dat is een soort extended family. Hè? Dus die eigen kozende familie, maar die hebben er echt heel wat bij. Ja. Echt prachtig. Ja. En dat ken dan ik. Uiteindelijk zal het ergens eens een keer voortzakje. Ja, misschien wel. Bij een volgende generatie of zo. Maar ik zeg nou dat de broers, of de band van mijn broers, die hebben ik weer contact met. Ja. Okay. En ik denk dat die een zoon van mijn Italiaanse zusje dan, die komt hiernaast wel een keer te studeren. Of dat gaat wel wat heen en weer. Ja. Die Italiaanse zusje. Ja. Goh? Ja, dat is wel mooi. Ja. Wij hebben correct in Italië, hè? Want we hebben elkaar daar al een jaren eigenlijk nooit echt sprutsen. We gewoon horen en een klein praatje. Maar de enige keer dat wij elkaar echt zeggen, toen wisten we nog maar correct debatteren op zo'n congres van minderheden in Italië. Wist je dat? Ja, wist je dat meer? Nee? Ja, nou begint het wel met de dagen. Oh, dat is in in de Dolomieten. Ja, in Val di Fassa. Oh, Val di Fassa. Ja. Ik had het ook zo, september 2007. Ja. Dus toen wist je al correct debatteren. Ja, 2002 ben ik begonnen. Ja. Ach, hé. Ja, ik denk dat het een mooi referentiepunt was. Van toen wist nog de opkomende, ambitieuze... Nou ja, wist het al je nog? Nou, niet meer opkomend. Maar ik heb nog steeds wel... wel ambitie voor Friesland. Ja, zeker. Ja, hè? Ja. Dat is net nog Nee. Nee, dat kies ik op heel verschillende rollen. Ja, wie kiest dat voor me, ja. Maar toen, vertel me daar eens wat hoe wie dat toen dan? Wat zei je zo? In die? Wat weer in 2007, want dat was een minderheidstalen conferentie, hè? Ik vond het vreselijk. Ja. Ik vond het echt vreselijk. Ja, daar gebeurde ik niks. Nee. Daar zie je een... Ik kan me vooral herinneren dat wij leuke kroegjoenen hadden, daar maar wat mensen, maar dat symposium zelf. Ja. Nee, dat weer zo'n riedel van al je minderheidstalen figuren die al je in 5 of 15 minuten vertellen mochten met ze mee bezig zijn. En er is mij echt helemaal niks verder van bijblijven. Nee, totaal. Maar dan denk ik een beetje zo'n raar circuitje. Maar ik toch daar letter nog om, want dat was september 2007. En dat wie volgens mij
Uit de week krijg begonnen, want ik ben in juni Ja, 2007 begonnen. ja. Maar Ja. klopt. En er hong al voor u als boetestichters om die was aan sfeer van nou, dat is een die had er zin in Ja, en zeker. die had plan Ja. en leuk. Ja. Maar er is volgens mij toen het werd culturele hoofdstad nog net in de molle hongen. Ja, Wel? September, wat toen zo? want toen was ik er wel al mee aan de gang. Had ze net je miswaai toen in Nee, nee, want ik weet dat ik bij de collegeonderhandelingen toen, Ja? heb ik het al neemt. Oh ja? Ja, zonder te weten wat het alweer inhouden zou. Hè? Ja, ja. Maar ik vond het idee gewoon heel mooi. Ik zei, nou, dat zullen we willen, Matten. Ja. Ja. En toen heb ik bij... Hoe kwam ze erbij? Hoe kwam ze erop? Het is het moment dat het laatst of juist van Nederland is kandidaat? Of wisten ze dat al zien hier? Wie voor u zag je? Nee, Ja. er komt in een mooi idee culturele haast. ja, ik wist dat Nederland kandidaat was in Ja. 2018. Ja. En En als je eens een keer onder de roes, in een auto en dan komt dat Ja. vanzelf? ja. En ik heb er toen in die simmer... Het is altijd heel moeilijk om het te reconstrueren. Ja. Hè, van want de tijd gaat snel. En ik heb dat ook helemaal net bijhouden. Dus ik weet... En die geheugen is soms... maakt het soms heel oors als dat het is. Hè? Mhm. Of, nou ja. Maar toen in die simmer heb ik met heel veel mensen gepraat. Ik met Klaas Sietse Spoelstra. Ja. Dat was een van de eerste. Ik met waar ik over culturele haatstad praat had. Ja. En maar Jochem Admiraal, want dat was toen mijn... Voorlichter? Ja, voorlichter. Dat ik dat woord. En toen heb ik bij de Giesbert Japeksprijs uitreiking. De eerste die als deputaire, dat wie ik denk in oktober of... Ja, in oktober in de Beroerde Tjerken. Ja. Nou, dat is vlak na september. Ja. Toen heb ik dat examen. Toen wie Josse de Haan weer prijswinnaar. Ja. En toen heb ik voor het eerst in die weer dat ik vond dat wij met elkaar de culturele haatset van Europa Dus toen wij in september 2020 om elkaar zien te praten, toen wisten ze het wel, Ja. maar was het net zo. Net in die. Nee. Nee, Jammer. maar toen kookte ik nog net echt. Nee. Maar toen wie kwam wel aan de gang, omdat ik Maar is dacht... dat, en waarom? Is, Ja. is dat idee zo wat, staat er gewoon opstaan? Nee, Of had het ik zo'n moment? Nee, dat was een moment dat ik dacht Kun je van... dat nog van de geest hebben? Ja, maar ik weet dus net meer wanneer precies, maar dat Nee, maar eigenlijk hoe? al in het begin. Nee, ik had het toen voort, want we zitten toen... Maar het is het belangrijkste ongeveer, carrière technisch althans, in Ja. je leven. En ja. het moment, hast net meer? Net meer van Nee, de wel dat ik ervan jette en dat ik toen dacht, dat moeten we willen. Nou, en waarom? Echt, en dat wist ik, nou, dat wie een soort intuïtie. Hm. Omdat ik dacht van, we hebben een punt nodig, we hebben iets nodig wat ons binnengeeft en wat als een katalysator werkje kan. Dat we in één keer de boel optillen. Ja. En op een naaie manier naar Friesland, naar cultuur in Friesland zorgen. En, want ik vond dat het heel tijd dezelfde discussies waren. En ik dacht, we moeten het gewoon inbreken. Nou, en ik zeg in 2018 zo'n punt, wat dat in één keer heel erg werking gaat. Zonder het te weten, ja, want ik wist echt net precies waar ik aan begon. Nee. Dus ik wist dat Nederland aan de beurt was in 2018. En ik dacht, want ik weet toen een heel bord met het idee aan de gang van, we moesten eerst naar Friesland zien. Friesland als een soort metropool. Hè? We zijn maar 600.000 Friezen. En wat kennen u nou een stadskiller? We hebben 600.000 Friezen Ja. en een heel soort parken, green ertussen, een heel soort Lietse keren. Dus we kennen u zelfs beschouwen als een rurale metropool. Hè? Friesland of Rood. Ja, eigenlijk een soort ideale stad. Ben wij al. Hè? Ja, ja, Want we ja. hebben, misschien Aha. hebben we dit, we hebben ruimte, we Aha. hebben kern, maar een heel soort voorzieningen. We hebben een echte stad, Ljouwert. En we hebben alles wat we nodig hebben we op dat stukje groen. Ja. De ideale metropool. 600, nou, dus kennen wij als Friesland culturele haatset van Europa wezen. Maar wacht Hè? even. Dat is de eerste Ja, gedachte. nou, sorry, ik neem hem waarom. Ja. Wist al jaren daarvoor bezig met dat idee van, god, we moeten vooruit of Ja. het hierin kijkt en keer wat bedenken. Of wie het, dat is toch dus van, zeg maar, carrière technisch van Blikstein. Dus wil ik als deputaire een beetje scoren. Nee, daar heb ik niks mee. Nee, want Weet jij erop? Nee. Ja, want ik wil mijn cultuur in Friesland aan de gang. En ik ben helemaal niet bezig om deputaire te worden. Nee. Nou, maar dan is directeur van de gemeente Ljouwert. Wat? Ja, en toen was ik vredig, want ik werd net politiek actief. Nee? Nee.
Nee. En, maar ik wie wel... Maar ze vragen mij net als debutant. Nee, maar ik wie wel Ja. op een andere manier actief. Ik wie voorzitter van het Eerbelofspul in Jorvet. Ja. En dat vond ik, het gewoon geweldig. Dat vond ik heel mooi, een hele mooie tijd. Daar heb ik een heel soort leer. Ja. Maar dat is natuurlijk echt cultuur in Friesland. En ik zit in het Alverstedenbestuur, dus ik wie heel belutsen bij cultuur in Friesland. Ja. En doet Bertus Mulder ophoudt, toen vreeg hij mij, had ik hem opvolger wil. En dan niet de andere zijn weer doe. Die doe al deputaire, toch? Ja, en die twee, Ja. Bertus houdt op. En Ja. dus Anita en Bertus Ja. Mulder die hebben mij doen vregen om Bertus op te volgen. En vooral om die portefeuille cultuur. Want ik ging met mij ook om. Dus toen ben ik eigenlijk van Boeten deputaire geworden. En nou, ja, maar vanwege cultuur. Want Maar ik moest al- zo graag daar wat voor budgetten. En omdat ik zeg dat het zo vol mogelijk is in Friesland. En ik dacht, hoe kunnen we nou... Als een dat positieve nou- gedachte of Ja, als als vanuit positieve- een negatieve Nee, context? nee, van nee. jeetje jongens, er is daar volle meer uit te halen. Wat ben je weer in? Kakt? Ja, daar heb ik wel zo van die klamme tekkenmateriaal. Ja. Met dat gevoel heb ik wel. En ik zeg een heel soort mensen die het wat woen, maar die geen ruimte kregen. Dus ik denk, ik wil ruimte maken dat die jonge mensen die ik zeg, nou, de Sietse Pruksma, maar die wint toen, die kwamen er al correct aan. Ik denk dat soort mensen, dat die het mooiste maken kunnen jaren. Ja. Nou, want het begint altijd bij mensen die is toch kerst, die is toch verregen en hij is vast steeds van, er moet wat gebeuren. Dus het kwam eigenlijk weer een hele positieve driehoek. Maar ik zeg dat er die klamme tekken van we horen het al jaar leed en het ben altijd dezelfde bus. Ja, dat Het is eigenlijk wel heel dapper als dan denkt van, denk ik wat en wat. Toch? Nou, Wat wij al Nee. een jaar denken van, ja, Nee. dat is typisch Friesland. Maar, Nee. nee, dat heb ik sowieso net. Maar ik dacht ik net, nee. Ik deed dat gewoon. Nee, voor mij wie het, heb ik er net toe gedacht. Voor mij wie het logisch, of natuurlijk dat ik op dat moment deputaire was. Ja. Het maar die maskers, dat heb ik misschien wel te maken. Ik hier een aantal jaren nee, misschien het klinkt dat zo raar. wist dat hij zelf maar het lijkt het correct dat ik een hele lange oorloop nam in mijn leven Ja. om dat op dat moment te dwaan. Ja, dat is een beetje Zo- dat wie wil Churchill-gedachte van Ja, op het moment dat oorlog uitbreekt, wist ik dat alles daarvoor alleen maar bedoeld Weer werd om- om hier nou wijze te kennen. Ja, maar Ja toch? Ja, maar hier, het is, want het hele persoonlijke kanten van wat heeft er mooi maken in die leven, wat doorsto, wat voor werk doorsto. En op een bepaald moment kwam dat deputaireskip en toen dacht ik, ja, dit is wat ik nou dwaan moet. Ja, en daar kan ik nog wel een hele soort over vertellen. Ja, kom op. Je zit hier de hele nacht. Waar dan? Wat er dan al hier achter onder zit. Ja. Maar voor mij, wie dat... Ja, dus dat heeft te maken met die Nee, maar ik heb professionele leven, maar ik mijn persoonlijke leven. Maar dan maakt het mij net wies Nee. dat zo net jezelf die vraag stelt had van goh, zou ik Jan Witske dat wel van elkaar krijgen kunnen? Of zet ik mijn vingers er maar net ombrommen. Nee. Dat is die afwegingen ervan het maken hast. Welke conclusies lussen, nou is het logisch, want dan is het paar dingen hier. Ja. Maar had hij dat wel afvragen een keer van, gaat dit wel lukken? Moet ik dit wel doen? Maak mijn vingers er aan banen? Natuurlijk heb ik wel gedacht van, slaagt het me dan? Maar dat weer meer, dat ik dacht van, ken ik dit in de politiek dwaan? Want ik ben geen politiek mens. Ik ben net een politiek dier. Ik weer net heel actief aan de gang. Dus ik kwam van Boeten. Ja. En ik hier ideeën over cultuur in Friesland. En daar wou ik wat mee. En ik dacht, ken ik dat? Zodat ik ben. Krijg ik dat voor elkaar? Want ik... En dat weer volle meer mijn vraag. Dus ik denk, hoe lang overleef ik dat, zullen we zeggen? Ja. Zodat ik ben. Ja.
want ik moet op mijn manier voorlijk krijgen. Mhm. Ik denk, ik weet net dat me dat slaat. Nou, Dus toen na een uur dacht ik, god, ik ben er nog. En toen na 2 uur dacht ik van, nou, ben je er nog? hè? Ja. het begint te komen. Nou, zo. Hè? Maar dat wie het vol meer. En dan op een bepaald moment... Het is eigenlijk best wel knap, ik wil die door in ja, ik heb een koude hand natuurlijk. Ja, hè? Ja. Dus ik vind het eigenlijk wel knap dat ze net na 2 jaar, of dat ze na 2 jaar nog dachten van ik ben er nog. Want daar ergens, het eerste jaar of de eerste 2 jaar, weer een en al cynisme natuurlijk. Je was haast uitlaken met die plan. Ja. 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 En dan nog naar twijfelen. Nee. En dan nog naar denken die kutvriezen als ze het willen, dan bekijken dan ook maar. Nee. Nee? Nee, maar daarvoor wie het mijn eerste leef en Ja. het belangrijk. Dus ik dacht, ja, dit mag ik me ook wel en dan was er een heel soort hinnen. Ja. Maar dan ben ik altijd meestal om die hinnen, die daar dan weer in helpen en in steunen en in stimuleren. Hè, dus er is... Maar in een familiekring of in professionele kring? Is een groepje mensen om die hen voor verzamelen die het zei van, doen we? nou ja, een liedgroepje. Ja, we zijn er net zo vol in het begin. Nee, we zijn inderdaad net zo Nee. vallen. Nee. Maar dat zet ik net ontwijfeling. Dat zet ik net ontwijfeling. Dat is toch zo, nou, de wind toch van die nee. jong toen. Ja, maar ik heb wel talent voor om dan de positieve dingen heel erg uit te vergroten. Dus Ja. als er maar een paar mensen binnen die zeggen van, met volhouden, Ja. dit is wel een goede gedachte en die winnen er echt wel. Ja. En daar ging ik op terug. Ja. Dus dan, want als het helemaal hingen blijft, in elke keer die zei dat het niks is en niks wordt, dan dat frustreert alles. Ja. Dus ik ben heel wat op die positieve energie Ja. zitten gang. En ik ga zien, maar een aantal mensen om me heen, want ik weet wel, nou ja, Klaas Sietse Spoelstra, wie is een man van het begin. En Marijke Roskam, die trouwens nou bij de Floriade. Dat is toevallig. Ja, maar dat wie wel toen in 2008, die het met mij in het Natuurmuseum stierven. Toen gingen we een jongen organiseren van... Nou, wat vindt Friesland hiervan? En we stonden met z'n beiden 2 van die piekjes in het Natuurmuseum. En ik stier letterlijk op zo'n rappelkistje. Ja. En Marijke stond met de microfoon jongen om mij dan te interviewen. En die 2 piekjes winsten wat hier als ze niet te zitten zeggen. Nee. Ja, nou, nee, dat vond ik Ah, wel ik mooi. moet erom, maar... Ja, nee, maar, dat wil je net zo. Want dan zie je het wel, dan zie je het echt in cultureel Friesland, er weer een soort verlangen naar... Ja? Ja, Viel dat? ja, dat viel ik wel. Dat viel ik heel bot. Dat viel ik echt heel bot. En Ja. met wie het zie je nou in Forum. Ja. En het cynisme zie je het in de politiek. Van ja, dit is te grut en het is te volle en het wordt niks. En, maar daar wie echt wel het idee van ja, maar stel nou dat het wel kan. Ja. Dan gaan we iets heel moois met elkaar hier presteren. En dan gaan we echt de boel optillen. En dus dat weer de takelijk. Nou, en dat is stadig gewoon, dat groeit. Ja. Maar die eerste 4 hier, want ik had 2 perioden deputaire geweest. Die eerste 4 hier, dat wie wel dreig. Want toen wie het ook in mijn eigen fractie, die vonden het ook een ingewikkeld Ja, die verhaal. willen hinderingsvolzinning? Nou, die had er eerst ook wel eens zo van, wat wil het Famke? Ja, dat Famke. Ja. Ja. Ja, maar moet je je voorstellen, want er komt iemand van Boeten, hè? Ja. Die werd dan parachuteerd als Ja. dus ik snap het ook heel goed. En die werd dan in één keer deputaire en Ja. ja, wat had die? Ja, die voorzitter van die belofspullen in Jorwet. Ja. Maar daar leest een soort van, ja? Ja? Trouwens, ja. En wat andere dingen, maar ik hier net de standaard stappen in de politieke partij, in de Partij van de Ja. Arbeid zet, hè? Dus dat snap ik heel Ja. goed. Maar dat is natuurlijk wel in dit geval een achternaam Ja. die hij misschien geholpen had. Toch? wat- Nee. Nou, dat ze denken van dat is een dochter van een betoefd PvdA-politicus en deze dame had Nou wel ja. ambitie en al een beetje carrière, dus dat komt wel goed. Ja. Had hij dat geholpen? Nou, Niet hard? Het feit Nee. dat ze dochter van... ik denk, ja, ze komt uit een goed nest, hè? Ja. Dat. Ja. Maar dat heb ik wel zelfs waar moeten. Ja.
Ja, Ja. maar dat wil je niet vragen, hè? Nee, maar natuurlijk. Ja, dat is wel heel Fries, hè? Van waar komt de waai en... Ja. En, nou ja, maar in dit geval, ja, ik denk dat het wel geholpen. Want u Ja. wie natuurlijk wel een heel bot een partijman. Ja. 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 Ja, dus dat schept vertrouwen. Ja. Dat jouw vertrouwen. of Ja. zo. Zo net? Ja. Ja. Moest ik wat doordrinken? Of eten? Of douane? Ik Ken ik speeltje douane? heb koude handen, jongen. Wat is dat? Ik ga die Ik zal kachel even- al omzetten. Ik zet nog niet Ja. om. Want ik vind in één fris Dat worden. komt al, de wien draait of zo. Ja, volgens mij wel. Want die joert heel uit Zuid. En toen ik hier heel al. Toen kwamen we wat noorden. En daarom kwam ik wat frissere wien. En volgens mij is hij nou helemaal Hij is omdraaid. Ik kom ja. er nog net wat bij. Ja. Maar ik vind hier ook fris. Eerste nacht weer koud. Ja, hè? Toen hingen we die in kachels. We dachten van nou, dat hebben we net nodig. Maar al die lampen erin en zo. Maar toen hingen we het echt koud. Ja. Ja. Dat famkes, Zo. is dat vaak zien die dan? Of is dat in Zie je eigen, zelf? Ja, ik neem is dat het. in eigen gevoel was dat bij hier dat ze die zo zeggen? Nee, maar ik vind mezelf famke. Ja? Ja, blok ik. Vind ik Dat werd nooit beter? nee, maar dat is heel een soort famke. Toch? Ja. Ik vind het mooi wet, hè. Ja, maar ja, natuurlijk, het had iets liefs. Ja, Het had iets liefs, maar dat ken ik. Maar het ken ik bezitten dat een oor die naïef vindt of zo. Ja. Of ongevaarlijk. Ja. Of ongevaarlijk Ja. maakt je wol, toch? Ja. Dat ze- ja, dat- nee, maar oren Ja. zit dat net. Ik zit het altijd op mezelf. Ja, hè? Ja. Ja. Maar dat is het... nee, want ik heb dat gevoel helemaal net dat oren mij zeggen. Nee? Nee. Ja. Nee. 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 Hoe zou je met hem vroeger dan? Want hij had best een lange naam voor hem. Is ik zo'n Ja. lieds namke of net? Erbij? Ja, wiet, hè. Wiets? Wiet. Wiets. Ja, ja, iedereen neemt mee wiet. Ja? Ja. Oké. Ja. Ja. Wiets of dat famke? Ja, ja. Hm. Ja. Of JW. Maar wiet is mooier. Ja. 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 En dan ben je de middelste, zei je dus. Ja. Ja. Doe dan. Ik ben de jongste. Hoeveel... Ik heb 2 zusters. Zo. Ja. Ik wil naar het liedse broerke. Ja. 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 Middelste is voor mij saai, of net? Nee, machtig. Ja? Ja. Hoezo? Nou, ik kwam altijd 2 kanten uit, hè. En Ja. mijn oudste broer, en ik ben een hartstikke leuke jongen, hè. Ja. Ja, echt prachtig. De wetenschapper bij ons thuis. Ja. Je ziet dat in de boeken of sterren Ja. te zien. Dus ik weet skipper worden of net? Ja, Oké. ja, ecoloog. Ja. Echt, maar een hele positieve. Dus bij alle milieurampen in de wereld, dan rukt hij uit en hij Ja. heeft altijd een positief verhaal. Oh ja? En van waarom dat het ecosysteem zelf toch weer Ja, het ja. oplossen geeft. En, Mhm. maar een hele creatieve tinker ik. Ja. Ja, ik ben heel wies, maar ik heb mijn beide broers. Mhm. Maar hij is de wetenschapper bij ons. Ja. Maar ik kon hem altijd heel mooi van mijn karken spannen. Zie je? Want, dus hij die dingen die ik graag hoor, die niet kon of niet mochten en zo, maar hij wie zo goed als ik weet niet wat. Dus Ja. hij deed het altijd voor mij. Ja. Ja. Dus dat is heel handig. Ja. En mijn jongste broer, die Arne Jochem, Ja. dat is echt de great communicator hè, bij Ja. ons. Die praat met elke die een hele sociale jongen. Dus die weer Daarom show die ik nog wel eens in de publiciteit. ja, die omdat zullen hij nog wel eens. dat Ja. leuk vindt. Ja. Ja, en die hier dat wat meer in de gaten wat ik dan deed. Dus Ja. die wie had met mij aan het onderhandelen. Hè? Dus Ja. als ik wat woer, Ja. dan moest hij er wel wat van waarom hebben, weet je wel? Maar Oh, ja. maar ik ben een beetje aan het manipuleren natuurlijk, ertussenin. Maar het was een hele mooie positie. Ja. Ik vond, nou ja, maar dat kon ik heel goed met z'n draaien. Is hij geboren een politicuspositie? Ja, eigenlijk Nou, wel. Dat is wist- voor het al ja, van dekking, wat heilig en wat een beetje brengen. ja, maar ik wel verbinden.
Wat zei ik wel? Ik verbinden, hè. Ja. Iedereen wat bij elkaar horen. Ja, wist ook de Vredestichter? Dat is niet waar? Nou, de leeftijdsverschil tussen de oudste en de jongste is natuurlijk altijd groter. Ja. En ik zit er tussenin, dus ik hoor dat dan wat meer bij elkaar weer brengen. Ja. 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 Maar ik wil een hele eigen positie, ja. Maar dat zit ik best altijd wat om oppast of zo. Dat je zo de rol krijgt, of net? Nou, Nee? nee, ik heb wel heel erg mijn eigen Ja? rol. Ja? Ja. Maar doe dan maar, die twee zusters. Ja, eigenlijk als Lietsbroeken hij natuurlijk makkelijk. Want ze Ja. vinden die of het lieve kleine broertje. Ja. Of ze gaan in bemoedering en dan dus op een of andere manier best ja, je bent net aan het schakelen of zo. Was dat haast als Ja. nou, dat Ja. was toch nog skets, dat Ja. is iets wat ik totaal net hier. Nee. Ik hier, of ik weer Lietsbroeken en ik ging over de bal. Ja. Of ik vond ze vervelend, of ze vonden mij het vervelende Lietsbroeken en dan Ja. gingen we ruzie met elkaar. Ja. En daar zit net een verbinding tussen of zo. Nee. Hoe mag ik dat zeggen? Ik weet net dat ik dat nou goed zeg, ja? Want het was net zo dat wij net met elkaar konden. We konden eigenlijk best wel goed met elkaar. Maar ik hier net een verantwoordelijkheid als Lietsbroeken. Nee. Zij hien, Ja, ja, de ouderen ja, ja. vinden dat ze verantwoordelijk binnen Ja. van de jongeren. Ja. En de jongeren die vinden dat soms net leuk en soms wel leuk. Maar Ja. ik hier geen verantwoordelijkheid jegens hun. Nee. En dat is wel lekker, dus ik koe Ja, eigenlijk in dat die was- zin wel een beetje. Maar Wel vrij. ja, ja. En ze winnen natuurlijk, op een gegeven moment gaan ze door uit en dan ben je lekker linnig. Dus ik heb vrij lang deel van mijn jeugd hakken linnig, maar ze hadden met hem wie zij er doorluid. Ja. En dat jouwt ik wel, nou, wat vrijheid. Ja. Ja. Dus ik herken dat, was het ook nog eens kerst, eigenlijk vanuit mezelf totaal net. Dat Nee. ik zit er nou Nee. wat nooit aan te denken. Het viel helemaal net alsof ik een positie gewoon had of zo daarin. Ja. Maar dan is het wel de enigste jongen, dus dat maakt die ik wel uniek. Nee. In zo'n... Ja, maar ik ben net een jongen die liek op is hart of op is mem. Nee. Dus ik wie. Ik zit er een keer vrij. Ja. Ja, ik weet het eigenlijk niet precies. Nee. Ik heb altijd het gevoel dat ze mij. Maar misschien is dat een soort van minderwaardigheidscomplex van de jongste. Van nou ja, ach, dat jonkje, weet je wel? En verder doet er niet zoveel toe. En later had je weet je van de week ik hoor Monique Riks. Ja. Later als je wat ouder wordt, dan ga je positie een beetje proberen deel te zetten. Er komt natuurlijk een soort van pikorde tussen Ja. die broers en zusters. En jegens je hart en mem. Ja. Later wie dat bij u wel een beetje een issue, of net een onuitgesproken issue, ja? Mhm. maar dat je denkt van hé, maar ik wil net altijd dat Lise Broek opblouwen. Dus Nee. dan ga je Charlotte, nou we gaan een keer Ja. wat extra verantwoordelijkheid opnemen Ja. of zo, want je willen Ja. er net altijd wat onderom op bungelen of zo. Dus op lettere leeftijd krijg je wel dat soort constructies. Maar als lidsjonkje of als band, nee. Ik wil gewoon broeken. Gewoon nooit naar te denken. Ja, Nee. ja, zoiets. Ja. Ik bij u we toch wel drie hele verschillende banden, maar alle drie wel een hele duidelijke eigen positie. Ja. En, Ja. en ik altijd wel, bij u weet altijd, dat is typisch Wiets, hè? Ja, Dat hè? weet- Ja. Dus ik waard ook wel heel erg op mijn, op die uniciteit, zeg maar, Ja. maar dat had eigenlijk, maar ik waard er ik wel heel erg in bekrachtigen. Wat wie typisch wiet dan? Nou, ik wel een beetje een eigenzinnig ben Ja. en ik wil heel uitsprutsen wezen kunnen, scherp, van die soms ook vervelende humor. Hoe zo? Ja, dat wie in zo'n gezin, hè, Ja. dat gaat altijd. Wat is Maar dat van die, vervelend? dat kan ik nog niet meer vertellen, maar dat Nee. vond ik dan van die typische wietsopmerkingen. Ja. Hè, dan altijd zo wat... En dat vond ze vervelend? Of, Nee, dat vond ze leuk. Oké. Dus, maar iedereen hier heeft zijn rol. En mijn jongste broer ik. Dus ik geweldig. Maar dat weer bij de verhalen vertellen. Echt op een fantastische manier. En ja, dus we hier toch al wel onze eigen plak daarin. En dat hebben we nou nog. En is dat nog ging heel weg. harmonieus? Dat ging net mooi conflicten? Nee, net echt. Nee. En het is nou versa, als wij alle bij elkaar binnen, dan is het gewoon iedereen pakt, hij zit ik weer in snel de rol van, Ja, hè? ja, drukwijs vertellen, ideeën. Dat verhoorde net, zoiets.
Nee. Nee. En hij hem dat net dan? Als je hem, kun je die rol nog een beetje waarom zien, als je hem met je draaien binnen? Het is heel stom dat ik er misschien nou pas op begin na te denken. Ik had er echt volgens mij nooit zo bot over nagedacht. Ik had het gevoel dat mijn rol nou zeg maar, wat verantwoordelijker is als wat het toen weer als Lise Broeken, maar dat ik dat misschien wel zelf gewoon op mijn naam had, dat ik dat graag hoor. Gewoon op letten van ik ben dat domme Lise Broeken of zo. Dat ik daarom wat meer top mijn naam had. Dus in die zin is het misschien wel wat verloren. Maar ik ren een heel iets beetje uit de pas. Mijn twee zusters, wat ik prima maar ken en wat ik prima vrouwen vind. Amy Zwergers ik. Maar die ben volle, misschien wat rationeler als ik of zo. Maar ik viel mij in zekere zin een beetje uit de pas erin. Net heel bot, dat ik echt boetst in de film. Maar, en dat heb ik wel altijd horen. En dat gevoel is heel nooit verloren, denk ik. En ik denk dat mijn oudste zus altijd het gevoel had dat zij wel de meest verantwoordelijke is. Ja. Dat mijn orenzus altijd het gevoel had dat zij in die zin verloor die positie nooit. Alleen ik had altijd vanuit het idee dat ik de jongste weer misschien wel wat compensatiegedrag gewoon of zo. Dat ik denk van ik moet geen letten dat ik net het liefste sukkeltje ben of zo. Ja. En dat is voor een deel had dat de verhoudingen wel een beetje verloren. Dat ik in sommige dingen nou het voortouw neem. En dat doe je als jongste ben natuurlijk nooit. Nee. Maar klopt wel, het is ook gelijk in de basisverhouding, die bleef eigenlijk hetzelfde. Ja. En, Eigenlijk is dat heel raar, hè? Dat er binnen een heel soort dingen dus gewoon echt bepaald wat je net zoveel meer dan kennen. Nee. Ja. Ik heb wel met vrienden, dat is heel grappig. Ik ben 2 weken geleden met 4 vrienden op vakantie geweest. Ja. En die jongens, wij kennen elkaar al heel lang, al 24 jaar, vanuit de school van journalistiek. Ja. Toen kwamen we bij elkaar als vriendengroep, 4 jongens. En dan krijg je automatisch een soort van rolverdeling. En 24 jaar later is die nog exact hetzelfde. Ja, dat is geweldig. Exact hetzelfde. Ja. Ian is helemaal rechtstuurd en rechtlijnig. En Oren die is de wat afhoudende en die hangt er wat meer bij. Ja. Ik ben in die groep eigenlijk een beetje altijd een beetje in moeten staan en dat vind ik plezierig, dus ik hou me in die rol. Ja. En die horen het waar, en dat bleef. Ja. En 24 jaar later, want toen gingen we 24 link, dat vind ik wel een mooi eikpunt voor uzelf. 24 link gingen we met elkaar op vakantie naar de Schelling. Gewoon in een tent en maar een heel soort bier. En nu zitten we in Portugal in een appartementje, maar een heel soort bier. Ja. En je hebt een heel soort met elkaar beleefd, want eerst toen praten we natuurlijk, zitten we 24 lijn te zeuren over die ellendige ouders van u en over die opleiding, wanneer dat nog een keer klaar weer en later. Dat verschoot alle keer. Op een gegeven moment dan de eerste keer trouwen en dan ben ik gewoon die krijgen baan. En dan krijg je de eerste, die krijgen de ouders die ziek worden en dan krijg je de eerste die het scheiden gaat en die het hertrouwen gaat. Dus je beleven dat alle keer met elkaar, maar die posities die blijven hetzelfde. Ja. En dat had ik iets moois, want dat schept ik een soort duidelijkheid of dat je, ik wil weten wat je van elkaar verwacht kent. Ja. Maar je komt er net doorheen. Nee. En dat is heel apart. Ja. Dat je, al zoek ik in zo'n constructie, en ik denk dat ik dat dus ik ga jegens je hart met mijn zusters. Al zoen je echt een hele andere positie willen, dat ken eigenlijk net meer of zo. Nee, dat zit echt in de basis is het zo. Ja, als toon al, als dan nou niet een recalcitranten wijze wordt, dus dat ken dan net meer. Nee. Want ze relateren die altijd om, was het altijd Westhuis. Ja. Oh, ik zit je wat te griem, ja? Ja? Ja. Maar als je die middelste positie... Het is de laatste nacht, dus ik word maar wasmachine. Maar die middelste positie, dat is wel inderdaad bienend. En dat heb ik in mijn werk natuurlijk ook wel binnen. Hè? Ja. Dus ik heb wel een soort al mooi gekregen van die positie. Ja. Wat ik later heel goed broeken kon. Ja. En hij is nooit dacht van, goh, ik wil eens een keer helemaal net verbinden. Ik wil gewoon eens een keer die recalcitrante figuur wijzen. Of die in een andere positie zitten. Maar in zekere zin, die hele onderneming naar 2018, dat wie...
Ja, hij laat er wel een hele binnen rol in spelen. Mhm. Maar het weer ook wel een beetje recalcitrant. Hè? Van we beginnen echt wat oors te doen. Ja. En ik zei het gewoon trouw. Hè? Ja. Maar dat zei ik ook op een bepaald moment. Al kost het mij de kop. Dat kon je niks schelen. Nee, is het echt zo? Ja, het wie echt zo. Oh. Omdat het er echt om ging van mij. Dat wie net betocht of zo. Nee. Ik vond het zo belangrijk. Ik denk, ja, dit... Nou ja, dat werd het gevoel. Dit moet ik nou doen. Ja. En als het net wel... Nou, dan heb ik het de meesten bezocht. Ja. En dan gaat het op een andere manier verder. Dan doet een oren maar wat oors. Maar ik maak dit bezitje. Dan ziet er zo... Dat wie ik zo van hoe het zoeken. Ja. En weet dat dan mooi komt, ja. Ja. En dat vond je net eng voor een politicus? Nee, ik ben net zozeer een politicus. Ik wil wat van Friesland doen. Wat zou je hem Famke dat maar doen? Of zou je hem van Famke denken dan? Nee, ik vond het prachtig. Maar, Ja? maar die is altijd supporter, hè? Ja? Heel positieve man. Ja. Ja. Is dat een voorbeeld of net? Als ben ik al, want toen weer hij actief politicus. Ja. Wie toen ik al dacht van, goh, zoiets, dat vind ik mooi, wat hij docht. Nou, hij was heel actief. Ja. In de Meerskindberg zit in alle besturen. Ja. Op een bepaald moment. Ja, dat vind ik helemaal niet zo leuk bij zoals dacht. Maar dat weer op een bepaald moment ik net leuk. Want dat wie zat er ook, hij wie er ik nooit. Nee. Dus op een bepaald moment doet ik 50, 60 weer ben wij verhuizen naar Zuid-Holland. Ja, waarom? Nou, omdat het harder te druk hier, het weer gewoon een soort vlucht. Ja? Was weer dat, maar die huishouding, dat roept net meer goed. Ja, oké. Dus dat wie ik nodig. Maar, en wie dat zien zin? Of ja, maar, ja, het hier voor hem ik inhoudelijk, hij zit in het onderwijs en hij dacht, maar ik nou mijn hele leven voor de klas in blijven en dan de band van de band in de klas krijgen, dat zeggen net Nee. zitten. Nee. En hij wie altijd heel bestuurlijk aan de gang, dus hij wil een andere stap nog nooit. Ja. Hoe oud wie hij Maar, toen? ja, hoe oud wie die toen? Ongeveer? Ergens in de 50. Ja. Nou, dat is best moedig. Ja. Ja. En dan met, en mijn broer weer toen kreeg uit de huis, die ging studeren. Ja. Maar ik moest verhuizen in de 5e klas van de middelbare school, wat ik natuurlijk helemaal niet Killing. leuk vond. Ja. Ja. Ja, Hopeloos leeftijd. verschrikkelijk. Ja. En dan naar Zuid-Holland, een verschrikkelijke groeikern, Hellevoetsluis wie dat. Ja. En, Wel mooi aan de Maas. ja, nee, Maar weet helemaal niet wat mooi. is dat? Nou, ik vond dat, nee, Over de Nieuwe Waterweg. ja, hoe heet dat daar? God, Nieuwe ik weet niet Waterweg hoe toch? Maar dat luidt toch tussen Rotterdam en het- Hoek het- van Holland? bij, Hoe ben ik nu in de water? het luidt... Ja, daar had ze men. Ja, maar ik heb laatst verdrongen. Bij de Haringvlietdam. En, maar hoe heet dat? Is dat een Het nieuwe Haringvliet heet Is het. dat de Nieuwe Waterweg? Het Haringvliet. Het heet het Haringvliet. Kijk, we Nou, hebben internet. maar Maar dat is niet daar leuk. moesten we- om nee, als nee, 17 maar dat jaar- weer wel... Het wel een enorme leerschool geweest. Maar toen was ik dus uit dat mooie harmonieuze Ja, opgroeien in Friesland, waar ik wijs kwam. Want we Ja. zijn alle solidair, hè. ja, Want wij moesten, we zeggen ook wel dat dit gebeuren moest. ja. Ja? Zo Ja. wie ben je dan al Zij als wees- ben? ja, maar ik vond het verschrikkelijk. Is die de boel zo op een kop dan? Of? Nou ja, dat viel wel. Ja. En dus ik dacht dat wij met al je maai, maar ik voel helemaal niks. En toen moest ik daar naar zo'n squallen. Ja. Maar dat is al, dan poster die dus al ongeveer in huid. Ja. Dus Nee, maar dat- wat Ja, ik die sorry. in ha, dus ik moest naar je squallen. Ik kom daar de eerste dag en ik ben in huis gegaan en ik had zien dus uit een mens en ik ging net meer naar squallen. Nee. Dit vind ik zo erg en Ja? het is zo'n vreselijke squallen. Dus ik moet net meer naar squallen. En ik moest staatsexamen doen en Ja. ik word gewoon niks meer. Toen in één keer ging het van dat aardige middelste famke. Toen kwam ze eindelijk in die recalcitrante ja, bui. ja. Ja. En, toen En heb daar ik- schrokken ze van? ja, maar zijn we wel geworden lid, wat heel knap weer van hun. Dus ik ga een paar maanden gewoon thuis zitten, hè? Net naar squallen west. Tja, nou hebben we hier... Haringvliet. Het zit er net op, maar hier lijkt maar een sluis. Ja, maar dat is aan de En daar andere lijkt ook van kant. Holland. Ja, maar wij met nee. Hier, Rokkanje. Hier is het. Nee, maar daar Hier waren is ze- Hellevoetsluis. Oh, Hellevoetsluis. Ja. Ach, sorry, ik dacht Hier. Maasluis. Nee, Hellevoetsluis. Excuus, nee, Zie, dit dat- is de Haringvliet. Hier is bij
die dam. En dus dit weer heel leuk bij Rokanje, wie Ja, stroom. ja. En dit weer was een leuk stuk. Maar dit weer een groeikern. Ja. Nou, dat weer een verschrikkelijke... ja, die ene nijbouw wie ik naar de orenwater uit de groen stamt. En die Ja. Zuid mocht er squalen oprichten. Dus die vond dat prachtig. Ja. En Ja, ook wij dat zitten het, hier onder die reek van... hè? ja, alles van wat. Al die reek. Ja, verschrikkelijk. Dus wat die ik? Ja. Ik ging elke vretemiddag Ja. vretemiddag ging ik met de trein naar Grauw. Ja? Ja, dus hier eerst maar de metro, hier het Rotterdam. Ja, En ja. dan de trein van Rotterdam naar Grauw. En dan ging ik jongens naar het korps in Grauw. Echt? Ja. Ja? Ja. Omdat ik weer gewoon hartstikke onwennig en ik word er net naar school. Ik word er helemaal niet wezen, maar ik wist wel dat ik er wezen moest. En nou zo. En, Maar waarom ging ze net naar Rotterdam? Naar de mooie wilde stad. Ja, dat dat wist wist je ik wel. hier. Nee, 15 weer. Een 15? Oh ja, dan ben je nog Ja, even wie jong, kreeg die misschien jong? om Dus die wie kreeg die stad te jong? Ja. Ja, dat wie het eigenlijk. Ja. Ja. En heel onwennig. Want iedere keer uit iets waars kwart, Ja. werd ik het heel wat nooit zien hier. Ja. En nou ja, maar dat weer wel een hele goede les. Wat? Nou toch, Waarom? om de mij te redden uiteindelijk. Want op een bepaald moment, na 2 maanden, had ik hier thuis en net naar school, dacht ik van ja, Had het echt wel aan het Ja. Ja? ja. Ja. Je man die zei net van... ja, ik is het al heel leuk betekenen, maar je gaat gewoon. Liet niet dat Dat heb ik gebeuren? echt gebeuren. Want ik dacht, Ja? als we nou terugdrijven, dan weet ik voor het roen of de hik iets, dan hik een rare stap me zetten. Zat was wist. Ja, Ja. ik word daar net wezen. Nee. En dat was heel verstandig van hun dat ze me gebeuren lieten. En mijn mooie Ja. opvreten naar Grauw, maar mijn cornet blazen bij het korps. Dat. Ik heb er een mooi ik heb er een mooi romantisch verhaal van maken. Maar ik zeg, als mijn Ja. dochter 15 weer en die zoek ik op vrede met die mooie beugeltje 200 kilometer, dat zoek toch heel erg twijfelig van, gaan wij hier wel iets goed in? Ja, maar ik wist ook wel dat, ik vond het wies van hun dat ze dat zo lieten. Ja, hè? Ja, maar ze konden mij waarschijnlijk wel goed. En toen na 2 maanden dacht ik van ja, nou, ik mag toch maar, ik mag me weer beginnen op school en zo. Ja. Ja. En toen heb ik een soort knop omzet, maar dat was een geweldige leerschool. En toen heb ik me oppassen. En daar heb ik echt wat van maken. Toen heb ik een leuke tijd hoor. Hoe lang ga je hem daar wennen? Dus hij het niet veel langer, maar toen Ja. ben ik dus naar de 6e klas. Dus ik Ja. had er oorlog in West en toen ben ik naar Utrecht gaan te studeren. Ja, ja. Dus die eigenlijk me heel kwaad. Ja. Ja. Goh, maar dan past hij wel heel erg gewoon. Dan past hij heel erg gewoon. Als er op die Ja. 15 is, hij van, nou ja, ik vind eigenlijk helemaal niks. Nee, dus ik word in Grauw. Ik wil Maar vooral dan naar Grauw. met huwelijk van die sortimenten rijden. Nou ja, maar dat die nog een stap zetten kennen. Ja, want ze houdt wel nog een Nou, op stap mijn zetten, 15 dat snap ik wel. op mijn 15 interesseert de carrière Nee. van die site mij echt Ah, nee, helemaal maar- niks. Ja, maar ik wie wel, met het wien bij Allier, we wien wel op de Lutsen bij elkaar. Ja. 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 Maar ik weet nog heel goed, want kon ik naar Lelystad. Ja. Ik kon er ook een baan krijgen of de helft voor het sluis. Nou, we wonen Allier net naar Lelystad, vonden we helemaal een drama. Dat vind je nog slimmer. Nog, Ja. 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 Ja, weet je wel. Maar goed, Ja. ja. Nee, we winnen wel. Dus ja, we winnen echt wel weer heel erg mooi elkaar, hè? Ja. En, ja. en achteraf, ik Maar heb, wist dat- ik heb er wel van geleerd, hè? Dus, Ja. dus ja, als ik in Friesland bleef weer, dat het hier dat dan hier het moet trokkabelen en dus nou ben ik er een keer uitgekwart. Ja. Ja. Nou, en ik heb, god, dat ik in wereldreis, maar op puberleeftijd is het best wel. En ik altijd wat dacht toen al van, eerst die stap Utrecht ertussen, maar Ja. ik kom hoe dan ik weer waarom. Ja, maar Ja? dat hier heeft misschien wel wat mee te maken, omdat ik er zo uitgekwart weer. Dus ik heb het idee, ik maak nog weer waarom. Ik ben iets allemaatje. Ja. ja. Laat Dus ik dat eens ik even af- worden. Ja, zei het. En nu ben ik bij kleer. Dus nu ben ik bij voort. Ja, en dan komt ik net weer waarom nou. Nou is het echt Jawel, clear. kom wel weer waarom. Oh, dan komt het wel weer Ja, waarom. natuurlijk. Oké. Ja, ik kom altijd waarom. Ja? Ja. Ja. Maar dan was het tot 2022 en dan komt het weer waarom. Ja, Ja? maar ik bedoel, ik ben hier hè, en ik doe van alles. Ja, maar die Ja. tellen we net maar. Maar dan komt ik weer waarom in het Friese maatschappelijke leven. Ja, dat bedoel ik. Ja. Ja, Nou, ik is denk het ik is wel. clear. En, het is ja, maar, allemaal, dat heb ik dus dat- eigenlijk ook wel. Maar dat vreet ik mezelf natuurlijk ook al. Hè, want bij dat deputaireskip hier ik heel bot van, dat is wat ik
nou dwaan wat. Ja, Daarvoor gewoon dat wie er ook alles. Hè? Ja, dat we daarvoor alles te plakken. Wat Ja. ik daarvoor die in hier en dat ik dacht van nou, dit moet ik dwaan. En nou. En in de keer per dingen, ik word culturele haatheid wie belangrijk. En universitair onderwijs brengen in Friesland. Hè? Die Friese Universiteit, dat weer mijn oren druw. Ja. En eigenlijk heb ik ze nog allebei aan de praat. Hè? En wat het goed is, maar werk ik dat nog terug. Hoop ik dan. Hè? Veel keer. En zo Daar komt maar nog wel op. Zo is het kennen. Ik ben kleer. Ja, dat zou steeds kennen, ja. Ja, ik heb die Ja. wat ik dwaarkoer Ja. en woer. Ja, Nou, en nou is het tijd voor wat oors. dat zou kennen. Ja, maar het is veel dus net. En Nee, eigenlijk, waarom net? Ja, dat weet ik niet. Ja, ik weet het wel volgens mij gewoon omdat het nog net zo slagen is als dat het toen in de Holle is. Nee, maar Het is natuurlijk net alle gerstzeigingen zoals het Nee. woest. En dat kan misschien nog komen. ja. Maar, nou ja, dat er zal misschien iets... Wat er iets nog waar die zetten we aan, zo'n letter? Nee, Nee? nee. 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 Maar waarom, Ik, waarom zou je dan eventueel dan nog wel waarom willen om iets te doen? Dan kies ik zeggen van nou, dan Ja, maar ga ik nu met volle kracht vooruit het andere leven in buiten Friesland. En waarom zou je dan... Ja, maar dat doe ik nou ook, hè. Dus ik doe, hè. Ja, maar, Ik maar dan ging het er zelf nog wel een hekje om van ja, dat doe ik nou. Ja. Maar misschien kom ik nog een keer weer om. Ja, weet je, ik blijf altijd dingen dwaaien. Dat doe ik nou ook. Daar kan ik gewoon bij. Ja. Maar ik ga nou weer ik ben hartstikke druk om te gaan maar die Floriade. En dat gaat weer een hele nieuwe vraag hier. Waar ik echt met dingen zie komen van ik denk van, ja, maar die moeten hier de Friesland hebben. Dus dat blijft gewoon. Ik denk van, we binnen daar een geweldige soort nieuwe mierskip te maken die het helemaal zelfverzekerd is. Dat heet dan Regen Villages. En dat is ik eigenlijk Ja, het plaats graag. verzekerd. Nou, hartstikke leuk en heel mooi. En dus Ik heb niet gezegd, want Ja, dat is echt- wij denken, die Floriade. Nee, Maar dat is echt een bijzonder ding, hè? Een heel bijzonder Ja. ding. Dat Ja. hebben mensen Kom er nog zo nog wel op, net, maar nog dat net is echt in de echt- gaten. Maar, dat, ja. hè, maar dan kom ik, en dan geven we nou iets dwaan Ja. in Almere. Waarvan ik denk, dat moet je bij Holverta. Ja, ja. Bijvoorbeeld. Ja. Hè? Ja. En dus, dus ik met jezelf lees ik altijd die link. Ja, omdat ik het hier, ik gun het u, zeg ik dat we het mooier maken en in Friesland en beter. Nou, waarom is dat al de Friesland zo belangrijk? Nou ja, omdat je bij komt, als ik ergens oors ben wie, dan hiek ik dat daar waarschijnlijk gewoon. Omdat ik me wel heel bot verboend viel, maar weet ik wel, ik kom. Ja, hè? Ja, Ja. dat heb ik wel bot. Ja. Daar is ik mensen die kist overal Hoe dat wel deels hebben. wel zit. Ja. Want ik ken ook jonge mensen om me heen, hè. Dat ben van die glocals, hè. Die Glocals? Glocals. Ja. Die kennen overal, Ja. in elke stad ben je, in Ja. de hele wereld. En Wherever I lay my laptop, there's my home. ja. Ja. Maar ze verbinden hun wel met die, de lokale mierskip, hè? Dus Ja. met het eten wat er maken wordt. Ja. En, dus dat binnen de locals, hè? Ja. En dat vind ik wel mooi, want die zitten er toch weer oors in. Maar ik heb die wortels zo. En ken ik wel oorlijnen vooruit wezen, maar ik wil toch altijd Ja, hè? hier weer wat Ja. budgetten. Ja. Ik heb het gevoel dat ik hier echt wat budgetten kan. Ja. Dat is misschien. En het zit een mat. Nou, maar dat matten, dat hier echt... maar ik denk, dan- misschien is dat wel clear, nou. En, maar daar, Er moest dus wat budgetten en ook kistdagen misschien nog wat budgetten. Ja, dat. Is dat het verschil? ja, dat, Ja? ja. Of, ja, matten klinkt correct of... Nee, toen toen- het al begon als debuteren. Toen dat moest doet het toch, wat... ja, omdat ik dacht echt, dit is wat ik nou dwang. Maat, omdat ik het ken. Of nou ja, moest ik nog zitten. Het klinkt Ja. zo missie-achtig, maar zo, Ja, want zo- dat, hè? ja, dat is het natuurlijk ik. Ja. Maar dat... Maar die laag Nee, maar is dat... hier het wel. Maar- En, ja, oké, en maar- nou denk ik, en nou hoop ik, dat ik nou zit in, nou, ik heb die in, hè? Met koer en nou kom ik aan volle vrijer weer, Ja. waarom? Gelouterd. En bevrijd. Ja, En- maar en een heel dan- soort naaie ondervinding. Ja. Ja. Maar ja.
Ja. Ja, maar het is best wel ingewikkeld om Ja, van jezelf nee, uit te vinden van... Ja, maar hoe, volgens mij... en hoe, het is zo moeilijk om naar je eigen leven weer om te zien. Van, omdat, ik zit er middenin. Ja, maar volgens mij zit er ook iets onvast, maar misschien ben ik nou te bot aan het visken hier, van dat het eigenlijk heel sterk uitjoegen best, of wie is het in elk geval destijds, van die intrinsieke drive. Ja. Maar de stukken tijd wist dat mensen denken, oh god, daar loopt weer zo'n vrouwtje met een Messias-complex, dus ik wil dat maar net te bot, want er zit die steeds al eigenlijk al indekken, van ik wil dat heel graag, maar ja. Ja, Nou, ja, maar dat- dat dat- relativeert het, omdat dat is het Nee, maar natuurlijk de relativeert vaak het omdat misschien, dat is eigenlijk mijn vraag, omdat het bang bent dat mensen denken van god, daar loopt weer zo'n Messias, PvdA. Nee, dat kan me alleen niks keer. Nee? Nee, omdat ik mezelf net zo zorg. Nee? Nee, helemaal niet. Dat maakt het me niet uit. Hm. Maar het geeft me ik zit vol meer naar mezelf te zien van weg door de dingen. Ja. Dan, dat vind ik, Ja. hè, wat ben je in eigen drijfveren nou? Ja. En nee, hoe het horen dan zeggen, ja. Dat is net echt wat ik dan... Als dit zo wel ingewikkeld maken. Hè? Maar die droogveren en alles. Ja, maar dat is natuurlijk, kijk, hè, de maken ze een verhaal van die leven. Ja. Maar dat is er nog meer niet, dus we wisten nog net precies hoe dat al reageert. Dat is de eerste lezer. Hè? Dat is de eerste lezer, maar dat mag nog Ja. gebeuren. Ja. Ja. Maar dat stuk wat ik nog hoor, dat klinkt wel een verhaal van Maartje, Mhm. waarom het zo rond is, altijd Ja. rond is ongeveer, hè? Ja. Maar dat is toch herkennen, Ja. of niet? Maar dat is de zee van de tijd. Nou ja, en dan kun je een beetje inschatten, dan snap je waarom wat dingen zo rond binnen. Maar dat je erin zit op dat Ja. moment. En dus is het nou in zo'n soort schakel, Ja. scaniermoment. Ja. Ja. Maar die is net, die is die ontstien. Of die is Ja. die onrekt. Ik bedoel Ja. dat we net een scanier wat zelf opzocht haast. Nee. Nou, in die vader je het wit en dan weer je wipt als deputaire Ja. en ja. dan... Ja. En, ja. dan donder je toch een pad van je ambities klappen uit elkaar, of net? Ja, maar... nou, nee. Want ik hier natuurlijk 2 jaar alleen, hier ik wel een nagedacht van... wil ik nog wel een tweede periode. Ja. Maar ik vond 8 jaar dat is best een soort, hè? Ja. En wat ik kreeg zei, ik had het idee dat ik die en hier wat ik dwaan moest. Ja. En dat ik culturele haastheid Ja. op gang brengen en die de universiteit. Dus Ja. ik denk, dat heb ik gewoon die. Ja. En nou, dan kies nog een tweede periode gaan en dan kies dat nog verder brengen. Maar eigenlijk heb ik dat gevoel. En ik, omdat het is gewoon heel... Het is een heel leven op een bepaald moment. Het is een heel pittig baan. Hè? Mhm. Dus mensen die dat net dienen, die kunnen heel moeilijk erin komen van hoe ze eigenlijk continu daarmee aan de gang Ja. bent en hoe het... En ik had die... Het is geen baan, het is een manier van leven. Het is nou Ja. integraal, Ja. ja, dat bij elkaar dan. Ja. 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 En dus dan is het echt wel zo'n om... achter je dan te zeggen van nou weer een Ja. oor. Ja. Hè, want er zit ik bij een heel systeem om die heen en Ja. alles riocht dat er naar die. Ja. En dus op een bepaald moment beginnen dingen en ik zei sto, Ja. denk dat het mag. En nou ja, dus een tweede periode, dat is altijd, eigenlijk is, denk ik, is 2 perioden wel mooi, omdat dan ik dwaankist, was toen in de eerste periode begon best, in je periode is te kwaad. Ja. Dus 8 jaar is eigenlijk wel heel mooi. Het is misschien ook net voor niks dat de Amerikaanse president Nick maar 2 termijn van jou die zitten mooi. Ja. Toch? Ja. Maar dan ben je wel instonken dan, maar in de periode. Ja, ja. Nou Oh, ja, net. ja. Dus dat waren de overwegingen Ja. van mezelf 2 Dat moest er jaar eigenlijk wel niet. Dat waren. ik dacht van, nou, Ja. dat is net verkeerd. Maar, En, maar ja, dan op een bepaald moment dan komen er ook ooromstandigheden en dan beginnen orenmeesters, ik zie iemand te praten van ja, nou ja. wat Hoe moest je zit nou dat allemaal verder? dan? Wat zijn die mensen, dat zie je niet? Ja, iedereen gunde mij natuurlijk 2008 Ja. om dat helemaal mooi te maken. Ja. En dat ik zelf natuurlijk echt mooi vond. Ja. Hè? Dat weer Maar- het argument? Nee, nou ja, en ik om de gis natuurlijk ook zien naar de Partij van de Arbeid en
hoe zit het met de opvolging en wie kan het beste listloeker worden. Daar ben ik hele gesprekken over. Ja. En nou ja, en dan op een bepaald moment maak ik een keuze. Ja. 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 En dan denk je nou... Hè? En dan denk je later... Dat hij misschien net wijze matten? Nee, toen dacht ik van het is... Ja, dat kist achteruit. Hè, maar, Ja, maar het is wel een bewuste keuze toch? Het is een bewuste keuze. Want het is zelfs de street. Ja. Street, Ja. maar er is een streetje west Ja. bij Lut Jacobi. Ja. Om het lijsttrekkerschap. Dat Ja. is heel makkelijk toen zit ik in van... maar dat ging net wel. Nee. Nee. Ja. Nee, dat hier wel kind. Ja. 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 Maar ik vond dat wij het in dat vorige college met Hans Konst, hè, want dat is mijn collega geweest. Ja. En daar heb ik echt geweldig mee werken. Ja. Dat is echt... ik zeg ja, maar dat is wel het beeld wat er natuurlijk ook van heerst. Dat het een college weer... Ja. Wat, dat weer echt prachtig. Ja. En ik met Tineke Skokker, die ging ook vliegen zit. Ja. Nou, dat werken echt als een tierlier. Ja. En mijn Hans Konst, daar kon ik gewoon geweldig mooi. En dat ging ik in dat samenspel, dat ging prachtig. Ja. En daarin is hij, vind ik, verschrikkelijk onderwaardeerd. Ja. Want hij weer echt degene die het vier vooruit zegt en die het mij mogelijk maken had om de dingen te doen. Hè? Mm-hmm. Dus hij dekte alle ellende aan. Ja. Want hij hier de moeilijke dossiers, hè, met Tialf en Wien. Ja. En nou ja, ik hier financiën, dus dat weer een geweldige portefeuille. Ik kon heel soort mogelijk maken. Mm-hmm. Dus wij in een hele goede tijd hebben wij dingen van Friesland aan kunnen. Ja. En die combinatie van Hans en mij, dat weer een hele gelukkige. En daar is dus gewoon met Rogge in. Ja, en dat... En dat had ik mooi maken dat ik dacht van, nou dan ging ik van het listloekerskip. Nou, omdat ik vond dat hij hier dat ik verdiende. Die is het van hem? Nou voor wat we uit de wijsheid hier. Ja. En ik vond dat hij is net de jochte, maar dat zeggen. Hij is onderwaarderen. Ja, ja, en dat heeft maar hij wist toen toch al dat hij ermee ophouden wil? Hoe hij ik toch? Ja, wij hier nog strong. Hij wil ik toch? Ja. Oké. Ja. Ik ben net genoeg politiek geweest om dat al maar dat... Ik meende dat hij toen ophouden moet, maar hij moet dus ik toch? Ja. Oké. En van mij had dat ik iets te maken met trouw. En we hebben maar dat college en Martin Biden hebben een hele soort beleefd. Ja. En daar ben ik gewoon doorheen en gang. Ja. En op een prachtige manier. Maar een heel soort vertrouwen in elkaar. En dan denk ik, ja, dan vind ik dat je daar ken ik net in één keer bij wij. Nee. Maar je moet de vruchten nog plukken. Ja, omdat wij willen van Oetsjoegen dat wij het heel goed, dat wij een heel soort uit de wijsheid hebben van maar de waardering wie er nog net echt. En spelen dat mooi dat je dan denkt van mij nog dan... Of wat wij het jaar dan nog een keer die fjouwer hier nog, dan kunnen we misschien eindelijk die waardering direct verkrijgen. Nee, dat weet niet. Nee, want we vonden dat we die waardering wel hier. Ja? Ja, in Friesland ging dat goed. Alleen nog, die verkiezingen zijn heel wat landelijke kleuren. Ja, en daar weet gewoon net zien te knokken. En dat is wel frustrerend. Ja. Dus dat heb ik bepaalt uiteindelijk dan die carrière. En dat gaat helemaal boet bij ja, maar mijn carrière... Dat vind ik dan, carrière is misschien een verkeerd woord. Dat bepaalt hoe het dan weer verder gaat, maar de politiek in Friesland. En het gaat om wat jere uit de wijsheid is en wat jere relevant is en wat jere thema's binnen. Ja. Maar en dan gaat het bij die verkiezingen dan in één keer helemaal net hoor. Nee. En dat wordt dan plotseling. Ja. En dat is meer te verteren. Ja. Ja, want dat is... mag je dan als politicus lilk wijzen op je kiezers? Dat je denkt van ellendige, verwende steltje kutvriers en dan show je hem nou net, dan zit ik al 2 keer van de 2 keer kutvriers, dat moet je ophouden. Maar steltje verwende rotzaken, wil je hem nou net even zien wat wij even hem dingen hebben?
Je doet het van die mensen en die mensen die, en dan is het van ons jongen, Ja. dat is het machine zaligheid in Ja. zekere zin goed doet. Ja. Maar ze zijn gewoon te lui om Om naar de stembus te gaan. nou, of te lui om een krant te goed lezen, informeren. of er Ja. uit te denken. Ja, Als ze denken, ja. Samson Ja. vind ik net zo leuk, dus ik Ja. stem net PvdA Ja. bij de provinciale Ja. verkiezingen. Ja. Dat is toch verschrikkelijk? Ja. Ja. Dat heb ik wel tocht, hè? Ja, Ja. ja, ja. Het weer, maar dat... Maar de vraag wie ik meest leuk was als Ja. politicus? Ja, maar dat wie ik, die dag na die uitslag. Man, wat er toen al je toen me heen ging. Ja? Nou? Ja, maar dat had toen ik... nou, ik... ja, maar dat had ik in de kranten stonden. Ik roen die dag, ik roen echt een beetje verdwaasd daar bij Vlaanderen om, hè, dat is bij ons bij Raad. Ja. En maar echt in trainen, rekken wie ik. Door die uitslagen, dat we net in Friesland, zelfs net in Friesland, echt verschil maken kennen hier. En het is, ik dacht, hoe kan dat nou? En wij zijn bleun, hè, die Friesen. En nou, dan gaat echt alles door die heen. Dus ik had er en letters. En dan na die verkiezing, Ja. want dan na zijn jong, maar voort weer verder, hè. Dus dan is de hup. Regio, collegeonderhandelingen, nou dan gaan we weg, misschien collegeonderhandelingen kunnen we en dan weer meedoen nou, hè, Ja. en dus dan, daar kist dan even niks meer, dus het koers al even aan de kant. Want dan is weer uit van wat hebben we dan wel, ja, dan hebben we nog steeds... Maar ik wil nog even in de trainen. Want is het alleen de trainen van verdriet of hartstikke vlot? ja, Ja. natuurlijk. Ik Ja. heb heel vaak zo'n Ja. kutvriezen, Ja. bij wie ze nou. Ja, Nee. beter zo denk ik zo. Nee, maar heel vaak. Ja. En dan kwam meestal later, hè, een week later, hè, dan Ja. weer het al eerder. Dan kwam Roene weer op stil en dan zei meestal, ja, maar ik hou wel op die stemtje. En ik dacht, ja. Nee, maar weet je wel, maar ik ben wel heel lief. Maar dan maakt, ja, nou ja, dan maakt het ook wel weer zwaar gaan oer. Maar toch, dat is het echt. Ik zeg, volgens mij een week voor die verkiezingen, Ja. zeg ik daar of jij, Ja. ik zit in de auto op Ja. de radio met René Koster en oer. Oh ja, ja, ja. En toen, nou ja, alle peilingen min natuurlijk Min. Ja. En wij weten alle keer Ja. al lang dat, dat provinciale verkiezingen gewoon landelijk beeld volgen. En daar is er nog, en natuurlijk kist ik hard naar de oors. Ze is in campagne. Ja, dus nee, we hadden ze goed in en we denken dat we het. En ik dacht, ach, die even ziel. Iedereen weet al lang dat ze daar Ja. als een onderuit Ja. kist en dan was het Ja. niet zien. Nee. Al was het net zezen. Ja. Viel het er wel omkomen? Nee, dus juist de Ja, je peilingen wordt er natuurlijk. rekening Kijk. maar- Nee, maar wie- dan dus zit gewoon in een oren. Maar is het echt Flow, hoop dat denk- ja. is het echt hoop dat Ik het verkeerde toch komt? echt in Friesland, dat zie je toch toch maar net gebeuren. Ja, dat is naïef. Nee, dat is net naïef. Nee, is dat net naïef? Nee, er wie gewoon, dat wie er is heel, er wie zo hard werken, er wie zo volle, er is nog nooit een college wat zo volle dieren had en zo volle, wat nou nog steeds wat teruggeeft. Nou, dan dus ik wist zo het zoeken van de goede dingen. En ik denk, ze ben je toch net blind. Dit is, hè? Nou ja, maar ik wist eigenlijk ook dat het landelijke, dat toen helemaal, dat het landelijke verkiezingen weer. Ja. Maar, En denk dan- maar ja. het is gewoon, het komt echt zo'n opbouw. Dus is in een campagne, hè? En de hashtag meestal om die heen, die wist alleen nog daar maar aan de gang. Dan gist naar dat moment in maart, dat de verkiezingen binnen. En er heeft geen orenstand als positief en... Nee. Maar eigenlijk vanuit, Maar vanuit de maar- uitvoering. Ja, hè? En Ja. oprecht hoop je van, nou, dit, Ja, kijk, dat ken je net zo wezen. Nee. Nee, dan krijg je een draai meer. ja, dat weet ik zo. Dat snap ik ongeveer. Nou, ik Ja. kan het misschien net invullen, maar hoe is die daar daarna daar bij Ja. Vlaanderen? Ja, maar Veel dus. en daarna nog wel mannen. Ja? Ja, dat heeft wel een hele simmer heb ik daar maar aan de gang geweest. Ja. Dat ik eerst, maar dat is natuurlijk ook heel raar. De werk is 18 jaar lang Maar het is... enorm hut, hè? Ja. En dan gebeurt dit en dan gaat zo eigenlijk, in juni houdt dan in één keer die werk op. Hè? Dus ik hier het gevoel dat ik echt maar 150 km per uur zo batst in een morgen klapte en in één keer bof. Ja. En het houdt op. Maar dat En denk in die ik, systeem zit het alles nog, Ja. van nog steeds van Ja. ik ben maar Friesland, ik ben dit en ik dat. En, Ja. en dan krijg je niet een keer geen kant uit. Ja. Is het ook een soort van wake-up call dat je denkt van, ja,
Ik klap nou in het zien ben maar die auto, maar ik wist eigenlijk al lang dat ik die bocht missen zou. Alleen ik woed net weten. Ja. Dat is dan eigenlijk, waarom komt die in de realiteit? Of is die realiteit nog altijd net? Want wij zien er al in uit de Ja, scène en ja. we zijn van ja, nee, natuurlijk gaat het mis. Ja. Ja, nee, maar dat is hetzelfde als mijn culturele haat. Dat zie ik iedereen te zeggen. Nee, Nou, maar natuurlijk hebben we dit Nee, net. maar ik bedoel dit Nee. net, maar ik bedoel dit net uit cynisme. Wat ik weer Nee. helemaal het cynisch daarover. Nee. Maar Ja. ja, als alle peilingen zo slecht binnen en Ja, ook, maar dan was het gewoon net ha. Nee. En dat doet er gewoon alles om dat te voorkomen. Ja. En Chantalitten, wat er dien is. Ja. Maar dat verhaal maakt het gewoon geen bliksem meer uit. Nee. En dat is wel zo verschrikkelijk. Ja. Want, en als je nou staat gewoon begint wat meer met jou staan nooit te zien. En dan zorg ik hoe sto dan in die 18 jaar in een soort kokonkomst. Dat steekt dat die provinciale politiek, dat is in leven. En dat denkt dat iedereen daar ik. Nou, ik weet wel dat net iedereen ermee bezig is. Maar soms heeft wel dat gevoel. No just dat er binnen zoveel oren werkelijkheden is. En er zijn mensen die het een heel lang boeten, die politiek, maar hele belangrijke dingen aan de gang binnen op een hele andere manier. Dus dat is wel louter in het effect. En dan denk ik dat gewoon net te lang in zo'n systeem terugdraaien was. Want het begint zelf een kind te leeuwen, hè? Ja, maar misschien mat het ook wel. Als er net in Ljoot is. Nee, dan verroost ik niks. Maar, Nee. Dus het is een hele... Heel twaslachtig natuurlijk. het is het ik. Ja. Want die kracht zit er ook in. Dat is het sa. Daarin Ljoot. Ja, want als verroost ik Nee. niks. Dan krijg ik Nee. niks voor elkaar. Nee. En dan mag die niet kon zitten niet, hè, want dan had je op voorhand alles al relativeren, dan verhoort klopt er dat. niks. Dan wist er nooit in zo'n begon zelfs. Nee. Maar de klap is wel hut dan. Ja, die weet ik heel goed. Ja. Ja, nee, dan ga ik echt gewoon simmer hoe die en dan Ja, hè? nou, misschien nog wel langer. Ja. Maar toen ben ik weer, in september ben ik weer naar Boetengong en had ik dacht, nou ik zeg, wat zal ik nou doen? Nou, toen kwam die Floriade al weer aangekomen. Sorry, want ja, hiest ergens in die zin waar ik spiet? In de zin dat je denkt van, ik ga wel een heel soort energie erin stuitsen en als ik nou samen rekenen ben, ja, het is mooi dat ik me zo inspannen word voor die provincie. Maar als Nee, ik dat- ik heb nooit spiet. Nee? Nee, dat komt echt net in mij op. Nee? Nee, Net nee. echt serieus Nee, van, nee, ik wil alleen nog maar eerst zie ik zo vol adrenaline nog en energie dat ik gewoon net wist wat ik er maar moest. En dat ik gewoon hokjes timmer in gang beuzen en ik gewoon echt... Ja? Ik ben een hakje slopen. Het domverwie en Ja. had ik, en Ja, hè? toen na een paar weken was ik zo verschrikkelijk wurg en dat Ja. echt alles dimenseert. Dat is veel gist hoeveel stress is het eigenlijk. Ik opstapels wat ik niet eens meer wist dat ik, want dat weer gewoon mijn normale tasstoon zit maar zitten. Hè? Dus dan is pas veel. En daar viel dus altijd goed bij. Ja. Neem ik gewoon. Ja. Ja. En toen was ik echt heel wurg dat ik eigenlijk niks meer, gewoon alleen maar zie het in de tuin. Want weer mooi simmer. Dus dat, maar Ze hebben het wat over 15. Evelien simmer, weer wel mooi. Maar wel mij heel soort onlustgevoelens van hoe. Ik probeer hoe maakt het dan en ik weet hoe maakt het nou weer verder. Hè? Maar nooit maar ik ga echt net maar speed. Nee, hè? Nee, helemaal niet. Nee? Nee. Nee, En is het teleurstelling dat het net waardeerd wordt en het allemaal meest? Of is er ook een teleurstelling dat het vindt van dat het vielst alsof die 8 uur er net meer dat. Nee, hoe mag ik dat zeggen? Ik formuleer het net goed, sorry. Is het teleurstelling van dat eindpunt? Of is daar mooi binnen die 8 uur ik minder waardevol geweest? Nee. Achteraf? nee. Dat net, zo Nee. viel dat net op dat Nee. moment. Nee. Oké. Nee, dat heb ik helemaal niet. Nee, hè? Nee. Maar en zelfs net is dat net waarderen, omdat ik weet
dat er wel een heel soort waardering is voor wat er dien is. Ja. Dat zeg ik gewoon en dat verneem ik. Maar die stomme Friesen dat ze net stemt haar. En dat ze dat net... Hè? Ja. Dat ze dat net zorgen. Ja. En dat is wel het lot van de politiek, dat weet ik wel. Dus, rationeel Maar ja. wist dat al je wel, maar dat, Nee, maar iedereen die het net heel intensief politiek volgt en Ja. dit nou een shot, die denkt Ja. van, god, hij is nee. een arrogante politicus. nee. Die Ja, niet van nee. een plusje wil. En... Nee, het gaat mij net over het plus. Nee, maar ik Nee. bedoel, het is natuurlijk heel arrogant. Nee. Ik snap hem. Nee, want ik wil zelf al ophouden, maar het gaat mij gewoon helemaal net over het plus. Nee. Maar het is meer om toch echt de belutsenheid van mensen die je wijden voor bij wat er gebeurt en omdat ik heb samen je meerskip en daarmee aan de gang geweest. Ja. En dan denk ik, en dan hopen ze dat eigenlijk dat het verder is als dat het is. Mhm. Dus dat is wel weer een soort wake-up call, hè? Van, ja, En dan hoe is- belutsen, hè? Dit is een hele lietse groep die belutsen is, Ja. die ermee aan de gang is. Ja. En dat is een hele grote groep. nee, staan erbij. Nee. En en dan, maar dat was het. En die groep Ja. bepaalt uiteindelijk Ja, wat er met mij gebeurt. ja. Nou, wat er met mij gebeurt vind ik dan het eerste slim, maar wat er gebeurt mij, hè? Ja. Best mee aan de gang best. Ja. Dat is volle belangrijker. Ja. Wat van mezelf, ik weet wel wat daar om wat oor, zo'n oren stap. Hm. Ik heb zin om, nou ja, om weer naar avonturen. En dan loopt En, niks van als je geen speed haast. Daar is het precies Nee, maar wat speed? Waar speed van dan? de optelsom van die twee. Als er ergens al in een onderbuik viel van Het kon was net goed komen. Kim beter net die treden termijn wel. Ja, en dat dan wist ik, ligt die oorheilie. En misschien toch een. Ja, maar daar heb je een speed van, want dat doorstaan. Dus ik speed, ja, gewoon net zo bij mij. Nee? Ik kan geen dingen eigenlijk bedenken. Ja, ik kan wel dingen bedenken waar ik speed van had trouwens. Maar dat zit net op dit vlak. Nee. Nee, dat is heel, ik ben heel andere dingen. Maar net, Kun je überhaupt speed gaan dan? Van dingen, want dat ga ik mezelf wel afvragen. Ik ga ook wel van dingen speed, maar dat Ja. zijn haast altijd dingen die je onbewust voorbij gelezen lid naar haar zeg maar. Ja. En dingen waar je een bewuste keuze in maken gaat, dan vind ik eigenlijk speed. Nee, Ja. Dat komt er net niet voor. Nee. Dat kan je het verkeerd uitpakken. ja, maar dat is dan hij zo. verkeerd Maar dat kiezen, is dit. Dat ja, is hier. oké. Maar als het om mensen gaat, die ik wel eens beter... dat het een maximaal meesken. Dan kan ik wel speed hebben van dingen die ik net zoen haal of die ik Ja. net goed in Nee, maar dat is inderdaad dat is dingen die oors. er onbewust voorbij Ja, dat is gingen, oors. zeg maar. Ja. Ja. En Ja. bewuste keuzes kun je Ja. nooit speed van haar. Nee, tenminste, ik had het net. Nee. En dit weer een bewuste keuze. Ja, dus op een paar geen moment speed. heb ik dat sardine kleren. Ja. Dus dat viel ik net. Nee. Wat zetten we even op tafel? Nou. Of zetten we wel iets op een andere tafel, dan was ik erdoor zitten gaan, want we waren net de hele dag hier maar een beetje Ach onder. nee, dat is ik niks Al aan. was hè. het boetenworst, ik weet net hoe koud Ik het moet is. nog Ik heb het even- idee dat het koud is, maar misschien valt het wel mooi hè? Ik kan wel even zien. Maar misschien door een doorliepen, dan zitten we van wel helemaal aan de boeten. Oh nee, het valt mooi, het is heerlijk. Nou, ik geef een boeten. Nou, Ik wil wel even fuel maken. zien we dat wat? Ja. Het waait wel weer, maar dat ken wel toch? Dat is zo lang. Maar het is een hele soele joen, hé. Toch hè? Ja. Het volgens mij is het warmer als het niet is Hé, hier. hey, is het beter zien. Ja, goed hè? Ja. Dat is het Indonesisch. Ja. Ja, prachtig, hè? Was dat veel maatje? Of moet ik het wel? Ja, ja, maar ik heb jongens toch maar zo'n spuitbeurswerkers, hè? Ik ben echt een fjorkers. Ja? Ik wil wel fuel maken. Zal ik even hout brengen? Ja. Dan was de fakkel Ik heb gewoon, thuis een hele grote vuurschaal. Echt wel... Ja? Zo'n oude, van oliedrum vet. Zo'n heel groot... Ja. Zal niet een beetje zelf omheen de ja, oogje zo kennen, zo kennen. Ik ga even hout Ja, voor die. doe maar.
Volgens mij is de wien joort echt 360 graden in. Ja, hij is echt... Wat nooit er weer. Hij is nou weer. Hij is nou weer daar. En volgens mij Hij krijgt weer had hij in de joort kamer echt daar helemaal wel. rond geweest. Ja. Oorzet hout, ik ga die hoor ik even. Oké. Hey, hij een hartstikke view hoor. Ja. Mooi. Je kijkt er gewoon doorheen zitten, hè? Ja, probeer eens wat, zou ik zeggen. Nou, het is al een keuze om die dopper uit te krijgen. En hout, Ja. wat was drinken? Heeft er ook wien? Wit, rood? Wit. Ja. Oh, dit is wel moeilijk trouwens, maar die wien. Ja. Is dit nou een rare oorstekker? Nou.
Ik moest even naar de dictie, hè? Oké. Gaat ie? Nou, het waait heel de tijd uit. Ik probeer dit wel, beetje. Dus even geduld. En als het nou gewoon... nog vast Ik heb er best wel zo doorheen weer. Oh, dat helpt ook weer niet, Bart. Nee, dus ik zit al een beetje voor hier om die winden wat waait te houden. Lampolie, dat zult toch zijn maar banen, maten? Ja. Zo ik kruim wel aan de gang, ja? Oké. Zo. Bij de thuis gaat het makkelijker. Ja. Maar ik heb er van die blokjes, is wel? Ja, ja. Gewoon hout. Van wat we snoeien bij jezelf. Hij heeft een grote tuin, maar Ja. En, het is een soort boerderij, toch? Bij ja. Zit er nou wel? Ja, zullen we echt een beetje goed. Maar hij moet even verder gewoon. Ja, aan de onderkant, maar hij op die of andere manier giet hij nog net echt. Wat was? Het is wel goed. Weer even bij de... Ja. Hij komt wel, hè? Het is gewoon geduld, hè? Dit is een heel mooi prikje. Tjus. Goed. Hè? Goed. Goed. Zullen we die deze even pakken eigenlijk? Ja. Oh. Ja. Ja, maar je hoort ik het bruut. Nee. Ja. Hoor hem wel aan het praten. Dit werd het dreigste onderdeel van deze Ja. nacht. Met de rotterige Viewer hoor. hoor. En het om te horen. Nee, je gaat gewoon goed. Die doet het best, want dat komt dan heel tien prikjes. Maar hij moet even wat meer omsteken. Ja. Daar onderin, ja. Ja, daar gaat hij goed. Ja, nou gaat hij heel best. Oké. Nou even. Nou komt hij goed. Hier zien we gaan weer even kort zitten. Ja. En ik roep mezelf van hem oren af. Ja. Dit komt goed. Ja, dit vind ik leuk werk, hè? Ja, hè? Ja. Ja, dat vind ik mooi. Zo, dan moet ik zelf een beetje uit hebben. Ja, nog eens jongst ook. Ja. Als we contact met Tineke Skokker hier op Vlieland hadden. Ja, wij zonen nog bij Kota, maar Ja, reunie-dineetjes. ja, Door maar dat is er nog net van kwam. Ja. Maar Martineke, ja, dat is zo voort. Mooi Hans was je vrij even hier Ja, in hè? Vlieland, ja. Ja, die had het hier geweldig naar het De zien. 3 slachtoffers die... Slachtoffer? Nee! Oh nee, Tineke mag je net een slachtoffer eigenlijk. Nee, nemen, hè? maar Die had wij eigen echt, maar keuze. is ik net. Nou. Nee, echt net, echt net. Nee? Nee, Oké. nee, echt net. Oké. Zeg ik dat Leeuwen dan? Ja, dat moest Oké. echt Leo. Ja? Ja. dan Nou ja, was- en het, ja Oké. het is omdat het zij is. Ja? Ja. Nee, we hadden helemaal mooie dingen hier, dat is toch prachtig. Ja. Ja. Oké. Nou goed, houden we het daar eerst op. Ja. Ik vind dat mooi hout. Ja dan? Ja, dat is mooi hout. Maar dat eten zie je er net van kamer, want je hebt het al jaren alweer in. Ah ja, dat is het. En dan verrint dat ook weer, hè? Ja. Oh, zo, dan hebben we het echt mooi aan elkaar. Nee. Nou, je hebt hiernaast nog een afscheidsdingetje van Ja, van Jorritsma. van Jorritsma gedaan. Ja, want dan heb ik Hou je heel dan? goed, heel plezierig maar werken, hè? Dat is echt weer. Ja, hè? Ja, ik mocht hem heel graag. Ja. Oké. Ja. Waarom? Ja, dan mag je Nou. een compliment uitdelen. Ja, Waarom? ja. Omdat hij het gewoon achter de schermen en ik een heel verdiende. Het is gewoon een hele meestelijke commissaris. Ik heb altijd het idee, maar dan ga ik nou even niet heel Ja. lelijk zeggen en dat Ja. ook bewust hebben. Dus dan Ja. moet je zo het beeld erop zetten. Ja. Dat in die culturele haardstedverhaal hij Ja. daar nooit zijn bord zijn nek voor uitstutsen had. Nou ja, wel, hij heeft me daar wel in steund. Ja? Echt weer. Ja, Ja, hè? zeker. Zeker. Oké. Ja, dat heeft hij echt weer. Wat had hij hier dan? Nou, gewoon
Ik mag uitdrogen dat het een heel goed idee is en dat we dat vooral... Kijk, we moeten even wat afstand Ja. meer van. Ik begin nou te knetteren. Ik zit de fakkels niet in naar hem proberen. Ja, oké. Maar hij had... Nee, dat heeft hij wel Ik had het steund. verkeerd jongen. Dat Ja, hij dat heeft hij wel steund. Ja, hè? Ja. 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 Ja, zeker. Wint, oh ja. Nee. Maar dan ben je voort en dan ga je voort direct geen contact meer of wel? Nee, we hebben wel contact. Oké. Ja, zeker. Ja. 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 Was dan weer hier dan? Ja, dat zal ik wel even doen. Zo, wat zit dit? Nee, maar de meesten beginnen dan altijd heel snel te oordelen hè, van wat hier wel is en wat hier net is. Maar ik vind dat hij als commissaris hij het in elk geval in die voor zat ik een mooi maken haar. Ja. Het het gewoon heel goed in en vooral hij heeft ook rieselijk het werken. Ja. En hij had een, ik maar burgemeestersbenemingen en dat soort dingen. Dat is natuurlijk, er gebeurt een heel soort achter de schermen. Hè? Ja. En hij had het op een hele menselijke manier had hij een heel soort dingen opvang en uitvang en voorkomen. En dat komt nooit naar boeten. Nee. En dan gaan mensen die oude rekeningen op. Nou, bijvoorbeeld, hij is toch wel het genoeg lobbyt voor Friesland. Ja. Ja, dat had hij ook die in. Maar diezelfde ondankbaarheid. Eigenlijk, Ja, ik wel. eigenlijk met je als En dat mensen politicus... zorgen gewoon een liefst beetje boetekant en ze zien net wat er al hier gebeurt en wat er al hier dwaan moest om de dingen erin te laten zaten ze erin. Nou, dat jij er gewoon bij, maar dat had hij heel goed in. Maar als politicus mag je dus eigenlijk nooit dankbaarheid verwachten. Dat is een beetje een cynische maar wijze les, of net? Ja. Maar dat wist hij maar hard al lang. Die ik Ja, wel die- mocht of net. Ja, maar dat is zo'n onverbeterlijke positivo, hè? Ja, hè? Ja. Nee, maar dat Maar heb had ik hij dat in het verwasko gedaan? Nee, Dat hij zei van, nee, Famke, nooit. Marsto wil die politiek in? Nee, nooit. Nee? Nee. Vond je dat leuk? Vond hij het leuk? dat hij die? Ja, maar dan hebben we die zou weer hoor, maar wel, als er wat kiest, dan moest ik wat doen. Ja. Dus dat heb ik heel erg mooi. Dat gereformeerd. Ja, dat is wel, ja. Ja. Maar toen wilden we dat net binnen, hè? Nee. Nee. Maar dat Maar zit wel dat- diep, dat zit er wel Dat diep heb in. ik wel, ja. Ja. Ja, hè? Ja. Wat was er mooi met een oorstekker die? Ja, die zit vol een lampolie. Oh ja, dat is het natuurlijk. Ja. Ik ga even een oor in. Volgens mij ga ik naar hier binnen. Oh, ja. Wow. Wist dan, ik het al je zo cynisch te worden met de politiek. Hè? Want de doos hij dan van ja, we moeten net, we geen applaus verwachten, of geen dankbaarheid. Nee, dat is treurig. Nee. Nee, maar, Nee, want je wat- maar dat- ben dat- ik te cynisch of is de Ja, vrouw te maar dat cynisch? zien ze meestal ik al hier. Hè? Ja. Van, de politiek is net van bange mensen. En Ja. al je maar ik denk, de politiek is van mensen die het wat willen. En die de vrouw een beetje beter maatje willen. En mooier maatje willen. Ja. En toeker maatje willen. Ja, Nou, en dat zijn al die hele positieve woorden. ja, En daar is mijn gewoon gang. ja. En dan Ja, ik zou wel dus dat ik vind dat net, wordt. ja, maar ik vind net dat je er net zo omheen jammer in maakt dan. Nee, oké. En dat gebeurt nou wel heel tijd, want dat is gewoon een beetje de toon op het heen.
over de politiek. Ja. En dat Maar vind dat is ik de dom. ja, en dat vind ik wel... Maar volgens mij niet alleen over de politiek. Het is Nee. volgens mij een soort van... ik weet net ook dat je nou in de peerwoord zou goed formuleren kan, hè? Maar elke vorm van gezag. Ja. Bijvoorbeeld journalistiek had er ook last van. Dat Ja. mensen kranten in Ja. nou ja, eigenlijk haast op dezelfde manier bejegenen. Ja. Weet je wel? De journalisten van Ja. bestaande media, Ja. ach, Ja. die ben ik maar helemaal inkapselen in het systeem. Ja. En, Ja. een rechtspraak in een woorden. Een rechtspraak die dus onwelgevallig is. Daarop Ja. hebben we dat ook al lieke heurt Ja. van. Ja. Dus er heerst een soort van algeheel cynisme Ja, over het systeem. over het systeem. Ja, en En dat is net alleen de politiek. nee, dat zit ik al eens wel heel wat over te denken van wat doe je dan, hè? Je dan, wat ik nou steeds doe, is van uit het systeem probeer je om het te verbeteren, hè? Ja. Maar ik zeggen, ik ga er gewoon naast in. Ik ga hem naast het systeem en ik ga op een andere manier Ja. probeer ik dingen voor elkaar te krijgen. Ja. Hè, dus en dat is juist nou een heel soort gebeuren. Hoe bedoelt? Nou, de meeste ja, boeten de politiek om, Ja. ontstaan een heel soort mooie initiatieven. Hè? Ja. Dus eigenlijk in de maatschappij zijn we zo volle verder en in de politiek vrij conservatief. Die rent er achterover. En dat vind ik wel Maar- interessant om te zien. Ik mocht net cynisch worden van je, hè? Nee, ja, mooi Maar hoor. eigenlijk zou je nou, dit is het failliet van de politiek. Ja, dat is juist nou gebeuren. Ja. Ja, en Wie is dat, nou cynisch? hè, nee, nee, nou ja, ik ben er net cynisch hoor. Nee? Want ik dan kerst we zeggen, Ja. altijd op een andere manier werking gaat. Want, Ja. want die tijd, het is zo snel nou aan het verhoren, hè? Ja. Als dan die heen is juist. Ja. En dat, nou ja, dingen komen op een andere manier te staan. En ja, dan moesten ze zelf ook de flexibiliteit hebben. Dat ze van, hoe schakelen we? Hoe kunnen we dan Ja. wat doorstaan? Ja. En dat weet ik alleen net precies. Maar ik zie wel een heel soort gebeuren nou. En dat vind ik wel nieuwsgierig. Dus ik is weer hier per nocien, hè? Dus dat was er wel... Dus ik wil er net cynisch van. Maar ik denk van, Ja. hoe is dat aan? Hoe was het zelf Hoe verhoogt eigenlijk? hij daar met daar? Hoe was het eigenlijk zelf een slachtoffer best? Nee, ik ben net de slachtoffer. Jawel. Daar maak ik steun van. Nee, we hingen het werd kutvries nog een keer broekt, hè? Ja, wel, maar zo, dat is Nee, wel maar een dat kwalificatie van de Fries. Maar Nee, maar dat is... daar ben ik net het slachtoffer van. Maar die carrière als deputaire is sneuvelen. Omdat mensen mensen net dat zetten. politieke systeem Ja, maar- net zo beoordelen. Ja. Dan kon je geen zo'n meer mee, hoor. Nee, die meneer helpen groen. Nou, maar in die zin best wel een slachtoffer. En dan hoeft je helemaal een slachtoffer te vinden, dat maakt helemaal niet om. nee. Maar dan vind ik het best knap, daar zo. Net cynisch best. Nee, Dat absoluut best. Maar Nee. dat is nog eigenlijk juist nou zoiets van, nou, dan ben je wel een andere manier. Ja, dan ga ik op een andere manier. manier. Ja, dan ga ik Ja. op een andere manier zien van hoe het echt werkt Ja, en hoe dan dingen bereiken kunt. maar ben er al een andere manier? Nou ja, misschien. Ik vind bijvoorbeeld soms. Ja, hè. nee, ik moet Maar mij dat even maakt- Sorry, wist me krijg wat te snel. Of ik ben krijg wat te traag. Ik denk dat dat het is. Zoiets, hè. Proost. Ja, dat ben wel andere manieren. Ja, zo. Wel lekker. Ja, dat leuk ik wel. Ik ben eigenlijk helemaal net bot van de vitamine. Maar Ja, ik doe altijd alsof ik een ja, wienkenner ben. dan is er dan nou even Ja, dat dit goh. een hele goeie is. Ja. Nou ja. Maar ik zie nou bijvoorbeeld... ik zit, nee, laat maar. Ja, toch. Hoor je- Nou ja, dat is liefhebber, mooi. ja, Maar gewoon, nee, want dan ben ik weer cynisch. Ik neem dat net cynisch? cynisch wijzen. Ik doe nog één keer cynisch. Nee. Nou ja, typisch politicus. Gewoon heel Ja. interessant kijken. Ja. Zeggen, ja, zo. En Ja, maar- intussen weten we van niks. Nee, Jawel. maar dat weer te flauw van mij. Dus dat wordt Ja. net van. Dus Maar ik dat- weet er echt deze, wel iets deze van, neem ik hè? hem terug, hoor. Ga ik net maken, deze opmerking. Ja, ik vind het wel leuk. Maar nee, maar ik snap dat wel. Maar Maar- wat binnen naar je wegen? Want daar zie je het nog. Nou. Dus uit van de binnen je naar je manieren. En ik zeg, ik wil... Nee, mag ik het overzezen? Ja. Maar misschien ben ik nou te snel in mijn conclusiestand. Ja? In begin de crisis, 2008, Ja. toen waren we eigenlijk helemaal verslag. Ja. Daarna ontstond, dit is een soort landelijk al wereldbeeld, Ja, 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 ja. Net Friesland.
Daarna ontstond een ontzettende behoefte aan vernijing. En kwam er in hier nog hele bijzondere nieuwe initiatieven maatschappelijk. Maar ik had het gevoel dat dat wel een beetje voortzakkert. Ja. En omdat we wel wat paddenstoeltjes oploppen, oppoppen, joggen. Maar we weten er nog net een mooie taart van te bakken. We hadden dat systeem nog net om die paddenstoeltjes ik verder groeien te laten. Zo. Nee. Maar misschien had je ook een beter idee als ik. Nee, maar wat ik zag bijvoorbeeld Koning van de Grijden. Hè? Ja. Dat vind ik een heel mooi voorbeeld van hoe het oors werkt. Ja. Dat is ontstaan Teunus Piersma, Klaas Polstra, Sietse Pruksma. Ja. En die binnen mij Bouke zitten gaan. Omdat Dus die Piersma... brengen wetenschap, boeren, maatschappijen, kunst en alles bij elkaar. Omdat dat winnen al die verschillende sectoren. Ja. Dus Teunus die roept al jaren over de biodiversiteit vanuit zijn wetenschappelijke onderzoek. Ja. Maar die kreeg op de een of andere manier net zijn boodschap net echt oor. Nee. Nou, en nou wordt het op een naaie manier gecombineerd. Met cultuur, met een hele andere beweging. Ja. Je gaat het door diezelfde feiten. Hè? Ja. Die het meestal ooit net jaren willen. En in één keer komt het bij het hart. Ja. En Schrootjantien de Boer nog een heel mooi stuk over landschapspijn. Ja. Wat ik echt een voorbeeld vind van journalistiek. Ja. Zoals dat heel graag lezen wordt. Hè? Ja. Dat ik denk van, goh, wat is dat? Raken, wat doet ze dat mooi? Wat maken ze het persoonlijk? En wat brengt ze alle kanten in ik beeld? En ik verschillende invalshoeken. Ja, geweldig. Want maar de directeur van Wetsers en maar de Boer. Nou, geweldig. Ja. Dus dat, en ik denk van, dat binnen de naaie bewegingen. Ja. En daar zou de politiek, het bestuur, rond om jou maken. Dat vind ik nieuwsgierig. Op wat voor manier rond jou maken? Of is dat een te concrete vraag voor iets wat eigenlijk nog redelijk abstract is? Nou, dat is juist van, er komen al die ontwikkelingen uit. Wat ik mooi vind, bijvoorbeeld, nou die graaidevogel maken, bij de wilde. Ja. Ja, er werd nog een versiermodel onderline. Daar is ook echt in de Jumbo. Ik weet niet, de kist die malkenkeepje, daar eens wat meer voor. % meer en de Skriese boeren die kennen het op een mooie manier wel. Ja, nou, dat is toch prachtig. Ja? En dat is wat graag worst. En dat met aas voor elke nier, maar dat betaalbaar wezen. Maar dat soort initiatieven, en die binden nou al. Ik denk van nou, politiek, jouw bestuur in Friesland. Jou dat nou de ruimte en jou die mensen niet dat doen, ik de ruimte om daar met trot te gaan. Maar dan wordt het op de een of andere manier, zit dat net in het systeem, het is boeten het systeem. Ja. En dan moet het in het systeem gebracht worden en dan verantwoordelijk het weer. Ja. Dus door dat nou net, liet het dan los. Door het los te laten. Ja, maar kind dat? Maar kind dat? Want maar help het wel, dus jou het wel, Jilt en eenmaal die dan net zo lang over als er Jilt komen moet voor onderzoeken of... Want daar zitten de energie en de druw en de kennis en het vermogen om die beweging verder te krijgen. Dus helpt dat nou een beetje? Nou, en datzelfde wat ik nou Monique Reeks bijvoorbeeld heb, over Feel the Night. Ja. Dan denk ik, die is ik maar zo een dieperlezende beweging ondergaan. En help nou om dat verder te krijgen. Dat zijn de mooie dingen. En dat bedoelden wij ik maar 2018. En dan hebben we het dan over de nalidenschap. De diepere laag die eronder zit. En wat we zo graag, daarom we het zo graag wonen in Friesland. Is namelijk dat het volle verder terugwerkt. En we willen het nog steeds van. Dan. Ja, maar helpt dat dan? En helpt dat dan ik maar Jilt? Want ik het uiteindelijk zo plat is dan ik weg. Ja, maar is dat wat ik... snap dat was bedoeld en dat is eigenlijk heel logisch. Maar voor een bestuurder, denk ik, is het grote probleem van Koning van de Grijden, maar misschien ook met Feel the Night en misschien ook maar dat hele culturele haatstad van het is wel een soort visioen, maar er is net een heel concreet doel en een hele concrete tijdlijn. Dus het is heel moeilijk, je kan er wel yield in pompen. Mensen van Koning van de Grijden ik wel over praat, dat die ik zeiden van, en dat is ik snap ik wel dat dat hun manier van werken is en dat het heel goed is voor deze oppositie. Die zeiden van ja, maar we willen iets op gang brengen, bewustwording, door al je verschillende manieren.
Maar ja, hoe het eindigt en waar en Ja. wanneer. En misschien eindigt het wel nooit. Of misschien gaan we wel die kant op of die kant op. Dat moet organisch ontstaan. Ja. Dat is heel logisch vanuit hun positie. Maar Ja. dat is natuurlijk voor een bestuur heel erg lastig om Ja, maar maar veel door dat dat een nou soort een keer. bodemloze put om daarmee geld in te pompen. dat is het net. Nee? Nee, dat is het helemaal net. Dan kan ik zeggen dat het de investering is. Maar Want elke innovatie is Ja. toch begonnen met iets, dat is toch net weer, elke uitvinding. Dat is net weer Ja. waar het uitkomt, of als er wat maar kiest. Het is maar wet, is maar alle jaar maar onderzoek aan de gang, maar research aan de gang. En trotraken, Ja. die worden alle jaar door de oerhiet subsidieerd. Ja. Er is ook een onderzoek naar die van hoe het echte innovatie tot stand komt. Dat is altijd maar oerhietsubsidies. Ja? Ja, en dit kist ik zien als een dit is eigenlijk sociale innovatie wat we hier rondwaar binnen in Friesland. En Ja. waarom helpen we dat dan net? Dat ik zo... Nou ja, we helpen het wel. Maar Maar daar heb je Hè? nog geen idee. nee, want Nee. maar zeg nou, wat er nou gebeurt, maar wij zijn nou alle hier in één keer alert op het landschap, hè, de biodiversiteit, de eigen die nou hier hebben, hè? Ja, is dat echt zo? Nou ja, misschien- dat bedoel ik net zien niet, Nee. hè? Maar ik vrees me dat... nee, mag. echt net, want ik vrees me dat oprecht al. Ja. Want ik zag wel dat er... nou zit in de kranten Ja. volle meer over Ja. streun. Ja. En nou ja, dat is de verdienste van Kenning van de Grijden en van Jantien de Boer Ja. en dat soort initiatieven. Ja. Maar Maar- blijft dat net nog steeds... Ah nee, maar Nee? zie, ik zit nou in Almere of all places, Ja. hè? En daar gaat het alleen nog maar over het zoene systemen in de stad, over biodiversiteit, Ja, ja. over hoe zorgen we ervoor dat we de natuur de stad in brengen en dat we de lucht schoonmaken Ja. en dat we eten dichtbij produceren. Ja. Dat we afvalstromen weer opnieuw inzetten voor, als productiemiddel. Ja, ja. Dus alle systemen zonder maken. Ja. Omdat we maar ook op bezig zijn om echt de vrouwenbevolking van de toekomst gewoon Ja. te voeden. Nou, maar en de metropolen in de wereld binnen daar alleen nog maar mee aan de gang. Hoe doen we dat? Ja. Dus dat en dan denken we dat we hier op de Lietse postzegel het uitvinden binnen. Maar op oorplakken is al volle vierde. Ja. En dat helpt mij nou weer, omdat ik zie hoe snel het tegen gaat. En wij griemen hier wel eens heel lang om. Hè? Nou, en dan denk ik, kies nou voor dat landschap, hè, wat geweldige kwaliteit bij van Friesland. Hè? En die zoene systemen, die biodiversiteit, met de boeren. Hè? Ja. Want daar ben we mee aan de gang. En er zit wat in on. Ja? Ja. Dat, Gaat dat gebeuren dan? ja, dus ik verneem het echt. De jonge mensen die ik nou om je heen heb, die binnen alleen nog maar. Die gaan je gewoon van uit dat het zo is. Die voeren deze discussie niet eens meer. Die denken alleen nog maar in zo'n systemen. En- Mag ik dat twee dingen in gooien? Ja wel. Ten eerste laten we zeggen, oprechte boeren die het wel op een manier borgje die het wijs is, maar Kenning van de Grijden on-proof vinden. Ja. Nou, mijn melkrobots en Ja. het leenbedrijf Ja. komt berekenen hier maar 40 km per uur Ja. door het loonjakkering. Ja. Wat wij eigenlijk heel slim vinden, maar wij van boeren zeggen van wij kennen echt net de oorzaak Nee, dat bij weet ik. maten. Dat is het. En Nee, dat ben klopt. Nee, net al, en dat ben echt net alleen de klootzak. Nee, maar nee. maar Je bent maar niet eens. maar dat ook nog hiernaast Ja. in je bovenop Ja. staat. Louise Fresco. Ja, die ken ik. Dat heb ik best. Ja, maar die Ja. zei toch Ja. van de toekomst van de voedselproductie Ja. is industrieel. Ja, dat is het ook. Dus de hartstikke grootschalige landbouw ik nodig. Ja. En Maar dan en was die ik de afvregen intensieve landbouw. Ja, is want, het zo. want Maar dan was die afvregen was bijna de was industriële dierworst. landbouw zelfs. Ja, maar dan was die afvregen was dierworst. En Ja. want wat Louise Fresco, dat vind ik echt geweldig. Hoe zij daarmee aan de gang is en hoe ze het uitleidt. Ja. Maar die zei ik inderdaad, het beste, dorst het beste voor de natuur Ja. als er daarnaast grootschalige landbouw is. Want dat Ja. is de enige manier Ja. om de wereldbevolking Ja. te voeden. Maar al die Dus- biologische boeren ja. redden we dat nooit. Nee, maar dan heeft het wel nodig voor het bewustwezen nou. Ja. En datzelfde voor, Ja, maar dat snap ik net. Wel voor was- urban farming. Hè? Want dat ligt Ja. dan iedereen is bij zijn volkstuintje aan de Ja. gang in de stad. En Ja, de ja, fruitbeeren, ja, bij de ja. planten. En En het is eigenlijk, ik kan zeggen, symbolisch. Want Ja. daar geven we echt die stedelijke bevolking net bij voeden. Nee. Hè? Maar het helpt mensen heel erg om nou die stap te zetten en er bewuster over na te denken. Dus daar had het een grote rol in, dat zei ik. Maar hier in Friesland is gewoon zien hoe
brengen we die biodiversiteit weer bij dat landschap en dat kind. Want ik moest laatst ik zeg laatst een foto. Maar ik snap eigenlijk net wat ik bedoel. Ja, ik snap wel wat het is, maar ik snap net... We kennen hier ook op een andere manier boeren. En daar is er nou want ziek en dat is interessant van Koning van der Grijden. Ja. Want die maar dat is net de Louise Fresco manier, toch? Ja, want daar is de Wageningen iedereen bij belutsen. Ja. Dus we zijn ook aan het uitvinden hoe die biodiversiteit weer ombrengen kunt. Ja. En hoe ik heb dat antwoord ook net. Maar we weten dat als over de mondiaal zus, dan heeft die grootschalige landbouw nodig. Ja. En die efficiëntie. Maar dan heb je de natuur en de biodiversiteit nodig. Nou, maar hoe willen we dat hier hebben? Dat is de vraag. Nou. En ik vind, en daarom vind ik Koning van der Grijden zo belangrijk, die binnen net, die hebben geen uitsprutsen standpunt, maar die beweging, die halen al die partijen bij elkaar. Ja. En dat vind ik een opbouwende manier om te zeggen van hoe doen we dat nou hier? En dus juist dat het bewustwezen aanneemt. We hebben nou Montion is eerder een debat in de harmonie en die seel is uitverkocht hier. Ja. En dat vind ik hoopvol, want dan gaat het weer ergens over. Ja. En nou, dat. Hij wordt wel grappig weer. Ik zit Maar dat soort initiatieven nou als maar systematiseerd worden tot een nieuw systeem? Nee, want dan hebben we een systeem. Ja, maar we moeten toch een systeem hebben? Nee, waarom? Nee, weet ik het. Waarom zullen we een systeem hebben? Ja, omdat we dan... dat is een goede vraag. Ja. Misschien, oké. Hoe we het voor het in Adam Gieten belanden, maar er binnen toch horen. Dus juist nou. Maar is dat net gewoon menselijk, Janne, weet je? Ja, dat maakt altijd natuurlijk. In het lied gebeurt dat bijvoorbeeld in heel soort bedrijven, en dat gebeurt bij u ook, dat iedereen wil eigenlijk de eerste volle mogelijk vrijheid hebben om zijn dingen te maken. Wij als programmamakers willen zelf bedenken wat voor programma's, wat voor reportages we maken. Ja. En eigenlijk vindt iedereen dat, maar op een of andere manier moet er toch een systeem bouwen omdat dat bestuurd wordt met elkaar. Of dat er grip op houden worden moet. En wij skoppen daar zien van, wij willen dat leren we natuurlijk net. Nee. Maar waar ben wij dat... Maar er ben ik organisaties die dat net hebben, die dat op een andere manier doen. Ja, maar ben je per definitie beter? Misschien nee, wel. Dat wil ik net zeggen, maar die functioneren ik. Dus ik vind... dan moest je de vrijheid nemen om eens zo denken te gaan. Ik ben nou ook een organisatie aan het opbouwen, hè? Maar ik zeg ook dat ik kom natuurlijk wel weer in het systeem. Want we hebben keiharde deadline. Want vrijdenkers, dat worden geen managers over het algemeen. Nou, en toch is het goed. Ja, nee, maar toch, dat is juist in de reden van bestuur op dit moment. Die schakelen je vrijdenkers, mensen die echt net uit de organisatie komen, maar die het er heel erg zien onzorgen, die schakelen ze in, omdat dat interessant is. Ja. En omdat het systeem op een bepaald moment verstrekt. Dat is bij al heel zo grote bedrijven gebeurt dat op een bepaald moment. Maar ik vind het mij skerig om de ruimte te nemen om er oors om nooit te denken. En je weet dat heel mooi die had dat, dus David van Rijbroek, hè, maar die werd door iedereen nou citeert. Maar dat hij zijn Congo boek geschreven had. Nou had het boek, maar dat had er al Perioline die tegen verkiezingen. Hè. Dan neemt hij dat democratische systeem onder de loep. Ja. En hij had, ik heb het boekje bij me trouwens, maar hij had een geweldige analyse. Ik ken het net, die analyse. Ja, het heel tien boekje, dat moest gewoon lezen en het is zo nieuwsgierig. Wat gaat hij? Hoe die democratie ontstaan is, hè, vanuit de klassieke oudheid. En hoe dat nou verstrint. En hij had een aantal experimenten die die eigenlijk boeten dat systeem gaan om daar meer kwaliteit te komen. Noem eens wat. Nou, hij had in België de G1000 georganiseerd en dan laat het er 1000 mensen uit. Ja. Ja. En die gaan met elkaar een belangrijk wet maken. Of in Canada hebben ze experimenteerd, hebben ze de groenwet, het belangrijkste wet van het land. Als sociaal experiment? Of daadwerkelijk gemandateerd en daadwerkelijk beslissingsbevoegdheid? Ja. En iedereen heeft het in een oor en iedereen dat nog iets experimentjes, maar dan gaat het weer eigenlijk binnen het systeem. Dus Friesland doet dat ik. Het Dwarpswerk heeft dat oppakt. Ja.
En dat vind ik eigenlijk wel mooi dat ze het doen. Die laat ze nou ook meestal niet, maar die gaan dan het plattelandsvisie maken. Of een advies daarover aan. Ja. Maar dat is dan correct net helemaal. Dus, en wat David van Rijbroek doet, dan gist dus die 1000 mensen die het uit laten binnen, die gist er ook heel goed opleiden. Ja. Nou werd het correct ook hier, die mensen die het net stemmen gaan en die net eigenlijk hun burgerplicht net door, hè, want de jest... Oh. Nee, maar de jest niet... Maar dat is de grondslag van de democratie. Hè? Ja, vroeger had er stemplicht. Want door jest die te informeren en door jest maakt het waan om het kiezen van de mensen die tijd verzint worden en die staffen trouwens dat die het land besturen gaan. Ja. Goed idee weer dat. Nou, dat hier wel een reden toe, maar ik ben net zo verplicht meer. Maar, maar hij had zo'n mooie analyse maken om dat systeem onder de loep te nemen. En ik kon die aan werd het dan vast rint. En hij had een manier nou er werden hele andere dingen aan het schreeuwen. Ja. Maar hij had dat op zo'n intelligente manier doen. En ook probeert het iedereen is aan het experimenteren. En dat vind ik wel leuk. Ja. Dus Friesland zou dat bijvoorbeeld ik doen kunnen. Als het nog haast over de kwaliteit van een rondte, want daar hebben wij al hier een gevoel bij, bij ons landschap. En wat we wel hebben en wat we wel net hebben. Hij is de hele discussie met Nienke Rikster gewoon over het hoge land in Grenzen, wat puurder is als het noorden van Friesland. En, dus hoe willen we dat mogelijk hebben? Dus ik zie ze kennen. Nou, wij laten je, 1000 vind ik heel soort, maar 100 Friesen uit. Echt, en die gaan we echt goed opleiden. Daar hebben we de beste mensen bij om alle verschillende kanten, ook de Louise Fresco's en te bejachten. En dan geven we elkaar dat betinken en maaien. En dan doen we het ook. Want dan vind ik, en dat ken dus net, maar want dan zei het, nee, want we hebben een volksvertegenwoordiging en die gaat er dan ook. Maar die zoenen is er met een krijm van dus wij besluiten het wel, maar weet je maar komen, dat doen we. Het klinkt een beetje als het kinderparlement. Maar dan doen we het. Nee, kinderparlement. Nee, maar dat is niet het echt. Hey, dan is maar het stiert en valt echt bij. Dat is echt goed dus. En dat vind ik dus echt bij die rechtspraak. Hier is het correct even hoor. Nou, België had al die leken rechtspraak. Maar dat heeft natuurlijk ik wel wat. Ja, maar wij willen het dan net zijn, dus juist hoe die jury in de Amerikaanse rechtbank. Nee, maar toch vind ik, want dat is eigenlijk een beetje hetzelfde systeem. Eén keer in de zoveel tijd bestående beurt en dan jet dat bij die burgerplicht. Hè? Hans van Heijden had er een leuk boek over geschreven, hè, Perilien. Dat heet de Republiek of de Republiek. Dat hier een wonderlijk verhaal over Friesland als onafhankelijke staat. Wij nu zelf onafhankelijk maken. Maar buiten, wat ik daar vooral interessant over vond, wie hij herintroduceerde, of dat gebeurde dan zeg maar in die staat Friesland, het lottingssysteem wat de oude Grieken vroegen. Dat mensen inderdaad op basis, maar dan net een deel, zoals dat ook nog schetsen, maar echt eigenlijk, ze nou dan best aan de beurt, best wel parlementariër. Ja, maar er is niks mis mee. Nee? Maar dat idee in een keer, en dat vind ik dat een heel goed, mooi idee. En dat is wat David van Rijbroek... Dat is dus al 3 toen niet oud, want die oude Grieken die dat ik al. Ja. Maar die had er ook net meer red. Nee. Dus op een of andere manier... Maar we hebben het geweldig ingewikkeld maken. En het griept al in elkaar. En dat is ook de systeemkramp die er dan haast. En dan denk ik van gist dat nou van binnenuit? Ja, wat ik nog steeds die in heb, probeer in het systeem dingen voor elkaar te krijgen, stappen te zetten. Maar ik er dat naast zitten gaan en dat heb ik nog net die. Dus ik weet net hoe dat maakt precies. Maar oren weten dat wel. Maar dat is wel nieuwsgierig om te zien. En nou zou het eigenlijk... Het wordt heeg tijd dat we wat meer lef hebben om daar rondom te gaan en beslissingsbevoegdheid, dus verantwoordelijkheid rond te gaan. Ja. En dan kom ik weer bijvoorbeeld op Jorvet, Mileerskwallen. Ja. Want dat is nou, maar dat is een hele lietse mierskip. Maar dat is zo'n lietse mierskip die het zelf eigenlijk regelt. Ja. Mooi maar. Ja. Alles wat er gebeurt. Ja. Nou, nog juist dat ze geven vluchtelingen opvangen, regelen ze gewoon zelf. Ja. We verbouwen het dorpshuis en dat komt goed, hè? Dat doen wij. Ja. Hier heb een mierskip. Nou, maar dat vind ik zo'n voorbeeld. Maar hier heb een mierskip, let we daar zo houden. Hoe dat wordt gedegenereerd is. Maar dat vind ik fout. We zitten er meer, we nemen nou alles mierskip. Ja, maar dat vind ik... Dat is een sausje. Ja.
Maar goed, Ja. dat weer terzijde. Dat wint terzijde, ja, want in een Maar keer dus doogt het natuurlijk wel. Dat Iepermierskip vind ik wel. Ja, Ja, maar en- Iepermierskip, daar jerk je niet meer hoor. Nee, maar daarom neem ik Zodra nog. er een... Nee, maar het gaat om iepen. Ja, Dat precies. is de verdieping die we Ja. erin inzetten. Ja. En Mierskip is helemaal net interessant. nee. Nee. Nee, want dat heeft dus ik iets Ja. dit. Ja. Nou, dat weer nou Ja. juist net. En daarom neem ik Jorf het als voorbeeld. Dat, ik vind dat is als zo'n mierskip die dat docht, hè? Ja. En die dat. Dus dat. En daar zit een geweldige kracht in van elkaar corrigeren, hè? Wat de verleden meestal uit de bocht. En nou. Dus dat vind ik nieuwsgierig. En dan zoek je in Almere. Daar is dat experiment hè, van dat Ja. Regen Villages. Ja. Wat ik, nou ja, daar heb ik hele mooie plaatjes van. Mhm. Maar wat nog beginnen maakt, dat weet ik een soort mierskip. Ja. Van mensen die het maalkoor helemaal zelfverzekerd worden. Maar dan in een hele moderne tijd. Dus het had niet, want bij zelfverzekerd denk ik zo'n guy te wol sokken Ja. en... Ja, en dat denk Maar- ik bij jou wat ik. Net dan ga je er wel Ja, op nee. maar dat denk ik wel dat het beeld al je nog wat in dat sociale experiment hingen. Het is nog, Ja, ik vind ja. het net zo mainstream. Het is, Nou, en ik wil het net, maar- ik wil het net, en ik wil nou maar het is helemaal net net mainstream, maar het is dus voorstream. Oké, ja, Nee, ja. dat is echt weer. Die bidden tijd nog vooruit. Nou, dat is niet correct in zekere zin. Ja. Maar voorstream Hè? wordt mainstream of bloot Maar dat? dat is altijd. Die loeken die groep aan smart. Maar er is zo vol aan de gang op dit stuit. En wat razendsnel gaat. En ik vind, ja, dus ik ben er echt van overtuigd dat mainstream wordt. Ja. Ja, want bij jonge mensen, nou ja, misschien zit ik weer, om jou en weet ik nou zit, leeft dat heel erg. Ja, maar in Almere is natuurlijk wat fruitstrevender dan in Friesland. Nee, maar zien hoe volk ze Ja? opbouwen, dat kan. Ja? Ja, maar grote sociale problemen en ik. Mhm. Maar daar zit ik, er komen nog meer jonge mensen die ik wat willen. Ja. En die verstedelijkingsvraagstukken zorgen en die op een hele nieuwe manier daarin zitten. Ja. Maar wat daar is, wat ik correct zei, dat is een nijenstad, een makkenstad. Mhm. En dat is net echt wortelen. Nee. Dus daar hopt iedereen en die hoppen van de ene week naar de oren. Ja. En daar is het al om wortelen, om meer ziel te krijgen. En wij beheren heel bot wortelen. Mhm. Wij Misschien zijn er zo wel aan wat last van te komen. Ja. Dat denk ik. Ja. Ik ben er zelf een voorbeeld van, want ik ben hij natuurlijk heel erg. Wat er in wordt. Oh, nee, dat weet ik dan. Dus. Als je op je Die beugeltje, derde- maar je beugeltje... Ja, verschrikkelijk. Dus ik ben, opvreten, jongen. ik ben echt een skop onder de kont, hij en voort. Nou, Ja. en dan gebeurt er weer van alles. Ja. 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 En dat zorg ik, nou ja, dat zorg ik wel weer horen. Maar ik... Ja, oké. Nee, ja. Maar ik zeg, nou ja, Marijke Roskamp is ik zo'n voorbeeld. Ja. En die vleert er ik uit en die doet van alles. En die komt je zo nou dat ik weer om. Maar dat is geweldig. Dus, wat hij dan weer mooi neemt en mooi brengt. Ik vind het heel interessant, want ik zoek die beweging wel. Nou, En die juich ik wel toe. Ja. Maar ik vind het eigenlijk een heel interessante vraag. En daar is er eigenlijk al blind, of nee, blind bedoel ik net beledigend. Daar is er vanuit. Ja. Dat was de voorstream heeft, wat ik een mooi leuk woord vind. Ja. Dat het mainstream worden zal. Ja. En Ja. daar twijfel ik over. Ja. Als dat gebeuren zou. Ja. Je kan zeggen, ik hoop het. En dus gaan we Ja, daarvoor en nee. weg met het cynisme. Ah, en nee, reken daarop. Nee, maar ik heb dan. Krijg je net een soort van nije elite, een nije kloof tussen dat soort zeg maar, vooruitgangsmensen en het volk wat weer achterblijft? Nee, dat zou dus niet matten. Nee, maar hoe los je die kloof op? Of hoe krijg je die twee bij elkaar? Toch heel de verbinding te houden van wat betekent het nou? Dat heb natuurlijk in Almere nou ik. Wij binnen maar een wereldexpo aan de gang. Hè? Ja. Dus bij het beste wat Nederland van innovaties bieden kan. Ja. En de kunst is om dat heel tijd weer menselijk te maken. Van wat betekent het nou voor mensen in de volksweeken? Wat heeft die nou aan dat wereldvoedselvraagstuk wat we aan het oplossen binnen, hè, marginaal. Ja. Maar hoe kan dat leven zonder maken en ben je met obesitas helpen? Of
mensen niet kanker helpen mij zonder eten. En daar zie wij nou oplossingen voor. Dus dat het hele systeem beter maken. Dus het is wel weer een systeem, hè? Maar daar zit ik... Ja, Hè? doe maar. Hè? Maar, Ja. maar dat is best... Dus de PBR's die werelddoelen, hè? De global goals, die PBR's te vertalen. Of zichtbaar te maken. In dat liedse stapje was het in die omjouwing dorst. En, nou ja, en ik zag dat heel veel meer mensen daarmee aan de gang binnen. En dan krijg je in één keer een hele krachtige beweging. Want dat is gewoon... Alle informatie gaat zo razendsnel. Dus dan kiest ik in één keer hele systemen omdraaien. Nou, als het nou haast de Brexit is, wat betekent dat, hè? Dat ken jong. Het gebeurt net, denk ik. Ik denk dat het 51, 40 wordt. Maar weten we net. Hoe laat weten we het? Ja, morgen volgens mij. Dat pas, oké. Ja. Maar dat zet het systeem ook op scherp, hè? En dat kan dan zomaar gebeuren. Ik vind het een hele aparte tijd. Wist je nooit werk van jezelf? Hè? Wist je nooit werk van jezelf? Nee, dat wat ik denkt van, dat het is mijn KH en dit hele verhaal is een variant, maar eigenlijk hetzelfde. Dat denk van, jeetje, ik zit altijd te griemen in abstracte processen die ik en dan moet ik weer naar de groen brengen. Ja, maar dat is steeds wat ik doe. Dat was mijn KH, was dat ik. Ja. Ja, dat is misschien mijn middelste positie. Ik zit er tussenin. Nou, en daar is het en daar is wat. Ja. En ik breng dat bij elkaar. Ja, en het liefst op een hele harmonieuze manier. Ja. En thuis is dat wel slagen? Thuis. Ja. Ja. En dat jou genoeg moet dat het hier op groter niveau wegslaagje kent? Nee, maar ja. Ja. Maar dit is wat ik doe. Ja, maar dat is een helse taak die ze zelf. Nee. Nee? Nee, dat is ook heel... het is mooi. Ik vind dat mooi. Dat vind ik nieuwsgierig. Dat houdt mij... Ja, ik vind het ook nieuwsgierig hoor, maar door te lezen. En dan was hij wel lekker dan ook over te zeuren. En morgen net, maar na een week ging ik wel lekker aan het werk, ging ik lekker met mijn eigen dingen doen. Dat is volle makkelijk. Ja, maar wat heel is het ooit in werk? Wat doet het bij jou? Wat ik net ken, dat ik het maar één keer extra ken hoor, die had meer overeenkomst met jou als met mij. Ik ken net altijd in die... Nee, ik ben introspectiever in de dingen. Het maakt bij mij uiteindelijk maak ik gewoon om mij gaan. Ja. In de dingen die ik doe, die ik maak zie. Ja. En ik mag mij een lafback nemen, maar als ik over dit soort dingen denk, zoals nou dat nou doet, en zo niet rechts dat ik doe, dan denk ik eerder, oh jee, dit is te groot voor mij. En ik wil daar wel iets dingetjes in leveren. Ja. Nou, als iemand bij mij komt van, goh Bart, kist als televisiemaker of als schreeuwer, daar iets in de wand. Ja, graag, want ik wil dat mijn vak wil broeken om daar iets in te leveren. Ja. Maar je zit er echt in, zit maar in die hege abstractie. En mooi als doel om dat daar te krijgen. En dan denk ik, mijn hemel. Ja, maar dat wat haal je jezelf op de hals? Nee, jongen, nee. nee, maar het is juist op groen van alles gebeuren. En dat kiest ik weer in een oor perspectief. Maar door is toch hetzelfde. Als het nou mooi programma's ik wapen in mezelf en ik word, dit is de laatste keer dat ik het cynisme broek, hè, want dit keer ik cynisme nemen. Ik wapen in mezelf daar een beetje in terug. Ik wil mooie dingen maken, ik graag in het van dat soort dingen. Maar mijn televisiewerk of mijn scrollwerk of mijn regiewerk stiert of valt net maar het slagje van KH of maar het slagje van die sociale vernijing. Maar dat soort dingen. Nee, maar die carrière misschien net de concrete carrière, maar wel, het is wel die hele. Nee, daar ben ik. Dat is waar ik de andere kant ben en wat ik nieuwsgierig vind. Ja. Teleurstelling of de angst om op te banen of de... Ik heb wel een angst om op te banen. Ja. Dat heb ik wel. En soms is het wel op een ronen. Dat ik denk van nou maar net volle 40 in, want dit hoor ik net vol. Nee. Nou ja, dat is al een keer met 150 km per uur. Het is een morgen geknald. Ja. En toch, dus dat, en toch praat nou wel met liekevallen drive maar dit soort dingen. Ja. Dat had niet het worden misschien, maar... Ja.
Maar dat had ik van mij dan. Een mooie liefde voor het leven of zo te maken. Daar kan ik net cynisch over worden. En die kun je ook net voor jezelf houden. Nee, daarvan vind ik het veel te mooi. Ja. En dat is het dan. Ja. Dus dat klinkt dan net, ik ben er. Dat is, ja. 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 En ik maak daar wat mooi. Ik ben er en ik had dit talent en ik maak er wat mooi. Ik doe dat, dit doe ik. En, maar had ik een programma, een televisieprogramma maak, of ik maak een verhaal, ja. dan ben ik daar of een dag mee bezig, of een uur mee bezig, maar op een gegeven moment is het klaar. Ja, maar bij mij is soms ik kleren en dan doe ik wat oors. Maar dan komt altijd weer, Maar ook is net mooi maken dat het longenskip en de hele maatschappij precies zo is. Nee, natuurlijk staat in drieën met habbel. Nee, maar dat hoeft van mij net. Nee? Nee, maar ik ben altijd wel op zoek naar een vonk of zo. Maar dat ken ik in heel soort dingen vinden. Mm-hmm. Dus ik zie je altijd weer. Had ik daar helpen zo een programma te maken. Ik ging geen programma's maken. Maar dan, Ik dat, maar maar dan zoek ik weer ziekje naar iets wat dan even een heel mooi moment of zo. Ja. En dan al is er dan maar één die er even geweldig van genieten zal, dan is dat prachtig. Ja. En dan gaat het mij om die ene en dan maakt het de rest die het cynisch aan de kant staat, kan we niks killen. Dat ben ik weer Fries en we hebben dus niks van onder. Die bus vol dan. Nee, maar wij weten van spreken. Maar had het dan één, dat heeft toch echt mijn programma. Dat was toch een mooi programma, maatje. Wat vies het op een bepaald moment goed doen aan? Ik van het is net zo beter kennen, maar we doen het zo. Soms haal je dat wel. Ja. Soms haal je dat en dat is een kutgevoel. Maar dat is soms ook gewoon de realiteit. Maar dat is natuurlijk net de drive. De drive is om het summum van verhaal te maken. En maakt mij ik zeg steeds verhaal, want het maakt mij eigenlijk net voluit dat het nou televisie of theater of een boek of zo is. Nee. Maar ik wil gewoon wel het perfecte, of het fantastische verhaal schrijven. Ja. Een maatje. Ja. Maar... En heeft het al een keer bereikt? Dus dacht van, nee, maar het perfecte verhaal dat vind je natuurlijk ik net. Nee, maar dat is bij mij toch hetzelfde. Maar ik ga wel momenten, waarvan ik dacht van potverdorie, nou ben ik ergens te lang elkaar, mooi mijn verhaal. Waar ik trots op ben. Of werd ik zoveel energie had ik in dat ik door om terug of zo. Maar dat is een soort van trog in de line. Maar het had wel, het ben wel, mijn doel uiteindelijk is het maken van het verhaal. En die doel uiteindelijk is die hele meerskip. Nee, bij mij is het toch echt een verhaal? Ja. Ja. Maar wij laten aan de oorrekening. Wat moet een recensent van die verhaal scrollen? Nee, maar het is mijn leven. Dus, nee, maar maar dat zou je zelf van... Nee, maar... maar in de politiek of als bestuurder... hier ik natuurlijk wel doen. Ja. En dat is in gang gezet. En dat gaat nou trouw. Nou, zo. Ja. Maar wat wordt nou het verhaal van mijn leven? Wat is nou mijn bijdrage geweest? Daar denk ik wel over. Van wat is nou? Wat is nou als ik aan die poort sta. 100 binnen, want ik wil eigenlijk wel heel oud worden. Ja. Had ik dan, en ik zeg waarom, hè? Wat is dan... Wat ben dan waar denk je dan over waarom? En dat denk ik echt net om die keren dat ik... Nee, maar wat denk je dan wel om waarom?